Uw ex-oorscoot Bart Helmholt. Hij hier enige vertraging onderwijs, dat is ik even niet nice was, want Bart, je hem hier een oren accommodatie in gedachten? Ja, kennelijk als het net met springt, dan wist de scherpte kennelijk wat kwijt. Vroeger wist ik altijd precies waar ik als volgende heen moest. Maar ik had van hem onkeurig netjes Vlist invoerd in de TomTom en al pratende met Johannes, de commentator van de Frieske Bond. Die het gezellig in gesprek kwam bij ons bij Vlist en daar stond de ton nog hoe de matten en ziet vrij weinig publiek. En Johannes begon wat te genieten. Hij zei, maar we moesten naar Zegveld. Dus vandaar iets later. Nou, de beide heren zijn arriveerd. Johannes Haanstra die zit in de bus. Together met Wim Roskam. Die zullen het commentaar hier op locatie verzorgen. Er binnen nog wat stoeltjes vrij kunnen, Josjen. Want ja, het waar is, krijgen in Friesland toch wat wisselvallig. We hebben hier nodige wetter gehad. Het lijkt wat op te klaren, dus het streven is dat we dadelijk uiteindelijk zetten. Maar we houden er rekening mee dat de wedstrijd misschien wel eens even onderbrutsen worden kan. Ja, toch voor wat ruimwetter, want je kan een hele protte met vier hebben, maar wetter, dat werkt net, Bart, hè? Nee, en af en toe krijgen we een beste poester win hier hoe de omroep op tafel. Dus ik net echt bevorderlijk. Maar ik ga correct even zien op de buienradar en dan lijkt het van Oegestraaien toch wel redelijk stabiel droeg te worden. Hopelijk wordt de wind er dan ook nog een beetje uit, want hij komt voor de leppers een beetje van links. En dat is net altijd even gunstig. Mijn oren wij zullen het van jou bijhouden. We zitten hier mooi droeg voor scholen. De organisatie in Zegveld had het tip-top voor elkaar. Ja, voor u Delron krijgt Tessa Kramer. Ja, die kennen we natuurlijk al jaren als een van de sterkste Friezinnen. Ja, Friezin is ze nog steeds, maar lid intussen van de Polstokbond Holland. Dus ja, Bart, Tessa die springt bij de Champertij, hoort, hè? Ja, en die springt ik heel best op het heen. Had al een paar mooie dikke centimetersdel zetten. Dus dat kon wel eens een van de troeven worden van de Friezen. En ja, ik zei de hinderhuis in Johannes al een beetje Friezin heeft zich aangemeld voor Joert, denk ik. Maar ja, ik hoop net dat het dus Joert krijgt de das om doet. Nee, maar dat we dan toch even naar het schema sjoggen, Joert. Dan kunnen we melden dat er een aantal mensen Joert, 12 Frieske truidragers onder hier net binnen namens Friesland. Isbrand Galema, die hier al wat lest van wat kwaaltjes. Die combineert dat Joert met zijn trouwdij nog van het lokwenskeren vanuit Zegveld. Die had hem Joert toch maar even aanmelden, dat leek hem wat verstandiger. Voor hem in plak komt Rutger Piersma, de man in vorm. Dat man die in Burgum zijn persoonlijk record opschroeven naar 20 meter 47. Dus ja, dat hoeft helemaal net verkeerd uit te pakken. Als dat Joert doet, dan had hij een geweldige bijdrage. Ja, en bij de jongens zeggen we in Burgum ook in een uitval in de Frieske trui dat we Brent Monsma, die in de finale zijn enkel wat dubbel klapte. Nou, die had van de dokter het advies gekregen om Joert even oor te slaan, even dat enkel wat rest te gaan. En voor hem in plak zorgen we bij de jongensgroep Jasper Haanstra. En die kist over het beter, denk ik, Bart. Want dat is een jonge belofte die zijn PR dit hier al met 2,5 meter opschroeven had naar Santje 28, ja, dat is toch wel een leuk vervanger dan misschien. Ja, dat zijn natuurlijk hele dikke klappers die Jasper maakt. Nou, Jasper is een jongen die mijn grote kracht altijd springt. Dus had Joert misschien wat minder last van de wind. Mooi dat die jongen hier zich snel laten kennen. Nou, dan we dan toch even de lijst helemaal terug in bij de vrouwen. Zie het Hanneke Westert, de regerend Nederlands kampioen van de Famkes. Net bij de eerste fjouwer vrouwen, dus die weer ijzeren reserve. Maar die zegt toch dat er een plakje vrij kwam, want Femke Rispens van Gripsjerk die had haar van deze wedstrijd aanmelden, maar een koerder spietig genoeg net bijwijzen. Maar dat houdt voor Hanneke Westert in dat ze alsnog toch hier werken kan aan de vorm, want ja, die hele topvorm bij Hanneke Westert hebben we dit hier nog net zo boos jongen, hè? Nee, dat is weer. Maar ja, we nemen nu al hier individuen op en eigenlijk is Joert het team natuurlijk met de kracht wijzen. Mijn grote coach en voorbeeld op het werk zei altijd alleen ben je sneller, maar samen komen we verder. Nou ja, als we dat motor dan Joert een beetje ophouden kennen, dan hoop ik dat we er wat moois van uit kennen. Ja, want dat is precies waar het je Joert om draait. Het is Team Holland tegen Team Friesland. Het gaat om de gezamenlijke prestatie. We starten straks op 3 batters. De eerste batter hier voor in beeld, dat is van de Famkes.
De famkes die moeten verder springen als halve meter. Doen ze dat, dan begint de teller te tikjen voor de winst in de twakamp. Alles daaronder, als je 9 meter springen, nou, dan komt er gewoon halve meter op papier. Dat is de drompel afstaan. En bij de middelste batten, daar staan de jongens. Nou, daar leidt de drompel op 13 meter. En op de vierste batten, daar zorgen we dan de senioren, waar we straks uiteindelijk zetten. Eerste jongen komt er al aan. Ja. De Kastelein. Ja, een beetje lastig voor u natuurlijk. Wij kennen de Hollandse springers net heel goed bij Namen en bij Watteringa. Dus we zullen vanuit het moment met het beschermen en daarop wat te beoordelen. Nou, dit ging alweer een beetje te hard door. Maar wel een aardig sprongje. Maar de jongens moeten dus verder springen als 13 meter om punten te scoren, meters te scoren. Dit is bij de senioren Ricardo Fay. Had een persoonlijk record van 2020, maar hier op een voorgrond zullen we het eerste famke springen, Julia van der Klei. Nou, die komt in elk geval net 4 genoeg om centimeters te scoren. En elke ronde kent dus het verschil tussen Holland en Friesland. Verhoor je? Nou, Ricardo Fay, die begint hier heel aardig. Die sprokkelt hier de eerste centimeters voor het Hollandse kamp. Een beetje bij elkaar. De horen bij de springers volgens mij net over de limietafstand. Arjen Kastelein voor hem begonnen met 14:57. Maar goed, pakt dan meteen natuurlijk al. We zullen even zien dat de eerste afstand op papier komen. Nou, bij de jongens kunnen we merken, ommelden dat Arjen Kastelein daar uiteindelijk is met een sprong van 14:57. Maar we worden 1,57 meter al erbij optelt. Bij dat getal wat begint op 332 meter voorbij de boen. Dat is, wat iedereen alle keer erin springen zou, dan krijgen ze 332 meter. En dat is de optelsom van de senioren, dames, junioren, jongens en famkes. Dus voorlopig na de eerste ronde Hollanders ben we nota aan de eerste ronde van de Friesen. Ze springen om en om. In principe mag je alle leppers 4 keer springen. En de 4e sprong, die telt mij voor het eindklassement. Ja, nou ken het wijze Joert dat het waar misschien wat in... Ja, de verzorgen dat de wedstrijd wat inkwadden wordt. Maar dus mogelijk wordt dan maar 3 sprong geldig. Maar daar houden we je van op hechten. De eerste die je kleerst bij de jongens van Friesland. Dat is Jasper Haansma. We hebben het krijgt door Han. Bebel van Burgum, krijgt promoveerd. Ja, die mag hier laten zien wat er kan. Springt met een enorm lange stok. Hij doekt eigenlijk wel wat voorbij de stok. En nee, het zal een beetje oors met de volgende sprong. Nou, die moet ik even wennen hier aan accommodatie, want de schaatsen binnen hier toch echt even een stukje oors dat we wennen binnen in Friesland. Het is hier alle keer veengroen. Je bent wat betonpjalen via de groeneenheid en daar is een stielconstructie opgebouwd. Dus je moet er net een volle hechtevrees hebben, want als je bovenop die schaans staat, dan draait het maar eerst wel eens even. Dat moet even wennen. Het wiebelt alweer een beetje en het moet ondertussen hebben we Mireille Zorgdrager. Die maken het hier gewoon meters voor de Friese kampje. Ja, die gaat wel een einde koers en daar hebben we Rutger Piersma. Nou, die moet je duidelijk even uitvinden hoe ver dat de stok kan. Ja, heel vlak erin en dan 6 er achterom te klauwen. Ja, maar het goede nieuws is, hij had, als het goed is, nog 3 sprongen. Hij is de man in vorm, dus we hadden er alle vertrouwen in dat hij aanst voor Friesland nog wel wat metertjes op het scorebord krijgt. Nou, 3,62 meter noteren we voor Jasper Haanstra. Dat betekent dat hij echt de eerste centimetertjes van Friesland op het scoreformulier krijgt. En 12,71 voor Mireille Zorgdrager. Nou ja, de drompel leidt er op Alve, dus die had de eerste meters aardig gepakt. Die pakt er haast 2 meter bij. Nou ja, dit zijn natuurlijk famkes die nog net hele dikke afstanden deel zetten. Dus dit ben keurig afstanden voor deze famkes. Ja. Ja, en dat wordt de hele wedstrijd digitaal bijhouden. Daar hebben we de heer Tevens Hopma intussen ook al
Dag Tevens. Die komt straks in actie. Ja, hier bij de jonkjes van het Hollandse kamp. Ja, Sander maar- Kastelein. Ja, PR voor Santje met de Santje. Maar die zet je toch wel een redelijke afstand, hè? Ja, dit is een jonge man uit Holland, die ben heel goed waande. Want als die PR's er al bij pakt, dan zo'n op papier een stuk winst pakken kunnen ten opzichte van de Friezen. Nou ja, dan is het voor Friesland extra sneu dat Brents Mondsma net mij doet, die hier zijn PR krijgt opschroeven naar Ja. een jongetje zo'n 30. Ja. Maar goed, het materiaal zal ik er maar even uitkomen. En nogmaals, het is een teamprestatie, dus als iedereen gewoon zijn plicht doet en creëert zijn afstand deel zet, kunnen we toch nog wel eens een eind komen. Maar ik vermoed dat de betere papieren op dit moment nog wat bij de Hollanders lezen. Wat denk je toe, Bart? Ja, dat nota valt het nog net helemaal onze kant op. Maar dat zei nog helemaal niks natuurlijk. Hollanders hadden natuurlijk ook het voordeel hier. Het is een thuiskomst voor hun. Dus zij weten beter wat ze in de eerste ronde kennen. Voor de Friesen is het al hier een beetje hardtasten. Nou, door Has krijgt de kans al beneemd. Totaal hoor zoals dat we op Friesland wend binnen. Ja. Dus de eerste ronde vind ik eigenlijk nog net echt een graadmeter. Ik denk dat we pas de derde, vierde ronde daar in de grote verschillen zullen zien. Daar ben we wat wend. Daar ben we wat wend aan de wing. En dan komen we wel eens een beetje de kop boven het maaiveld komen te steken. Ja. Nou, als we dan even een voorlopig tussenstandje doen, dan zorgen we dat op dit moment de Hollanders 1,31 meter verder noteert haar als de Friesen. Nou, dit is een misleraire sprong. Ja, Isabel Overbeek die mist eigenlijk de sprong gewoon. Ja, de zuster met handjes coaching. Die stok werd hit, daar staan eentje naar beneden geleerd. Ja, poeh. Dus Nou ja, goed, daar blijft dan gewoon die halve meter staan. En die kan daar nog wel wat bij. Dan zorgen we dat de senioren van Holland op dit moment een lietse 2 meter vastsprong hebben op de Friesen. Dat bij de jongens een lietse meter in het voordeel van Holland is. Maar dat bij de Famkes 1,61 meter in het voordeel van de Friesen is. ja, en hier zien we de Oeh, Hollander Sjurs. Wouter van Midden. Ja, die zet hier voor de 20 meter dan. Oh, dit is voor de monstersprong, Ja. hè? Ja, Wouter van Midden, een PR natuurlijk van 21-42. Daar waren Dat de ben al Nederlandse een kampioen mee. hele dikke afstand. Maar hier zet het toch een mooi nieuwtje meterdeel. En ondertussen hier Sander Kastelein bij de jonkjes 16 meter 27. Daar pakte direct een dikke afstand mee natuurlijk. Dus Ja. dit ben wel een paar tikjes die we achterhoek ook krijgen. Ja, dat is wel echt het thuisvoordeel van de Hollanders. Maar die had hier Aron de Waas die nog een wedstrijd had. Daarin liep de Tessa Kramer weer Santje 25. Een evenaring van Ja, HPR. en hier zit Maat Stalsma. Maat Stalsma. Oeh, wat gebeurt hier? Nee, je gaat uit de koers. Maar ik ken toch nog wel meters, meidje. Gaat toch richting die 16 meter, ja, Mats. Dus de pak staat een paar mooie centimeters. En dreigend. Dus als er een maas een jocht witte horen, dan kent daar ik wel wat bij. Dus ook hier pakt hij dan wel 2 meter. Nou, Dat het binnen de sector blijft. Maar Mats doet hier in ieder geval goede. qua omstandigheden valt er binnen die zo hoe het hier leert wordt. Nou, Wouter van Midden, die noteert 20 meter en 2 centimeter. Ja, dat ben direct voor de afstand. En dat ben klappers, want ja, als je de drompel op 16 meter lezen had, dan had die dus al 4 meter te pakken in één sprong. Ja, en en dat zou we- het kennen dus geen, hè? Als bij die groep dan besturen onder Fries gekant, hebben we net heel volle jongens daar die dikke 20 meters springen als PR's, zeg maar. Nee, Ricardo Dus, Fay, er mag ik wel al wat Santje gebeuren. zo'n jondig. Ja, je stiert het boert op het dak van de commentaarwijn van de Polsterbond Holland. Die had daar een mooi LED-scherm op. Maar de bovenste Schans A 2002, Wouter van Midden. En daar zit ik het totaal verschil dat daar toch in één keer opron is naar 8,60 meter in het voordeel van de Hollanders. Maar Jan Teer de Nauta staat dan ook klaar. Nou, Jan Teer tot nu toe nog net een topseizoen. Alleen er is wel een jongen die altijd de stok een keer stil loopt. Die voort echt richting die 20 meter gaan. En die is natuurlijk toch vanuit de mixklasse Satros stond naar die topklasse. Ja. Dus zijn vorm begint al wat te komen. Ja, hij had wat trainingsachterstand gehad in het begin van het seizoen. En het zal nou ondertussen toch een beetje op zijn sprongjes komen. Ja, dat resulteert altijd in iets stabieler springen. Wel bij gezegd worden. Maar is toch wel aardig constant bezig. En maakt toch. En 15 76 voor Mats. Nou, dat is niet onaardig. En het is nog maar de eerste ronde vanzelf. Nou, Jan Teer de Nauta. Redelijk erin. Ah, ik word krijg wat te hurt hoor. En Dit is, wat een de beetje, koers? dit is een beetje wat we bedoelen natuurlijk. Eerste ronde even oorvielen. Wat Ja. doet die stok? Hoe het ken ik? Hoe vier zit er eigenlijk?
Ja, dat zal toch bij de Friesen iets meer wezen als bij de Hollanders, die natuurlijk hier al minimaal 4 sprongen voor had deze week. Ik ga ervan uit dat die vierde ronde, als die er hopelijk komt, dat dan wel bij iedereen ongeveer duidelijk is waar die stok steen kan. Ja. En daar kunnen de grotere sprong dan hopelijk verwachten worden. En dan hebben we bij de Famkes dit Jente van Kammenon tussen kleer. Famke uit Burgum. Hij zit de laatste tijd echt wel redelijk in de stok. Mist hem hier nou een beetje. Han is aardig uitgekomen. Ja, en dan komt het er net lekker in. Dit keer krijgen we de vlot. Maar daar weet bondscoach maar straks wel raad mee. En we hebben nog de 1641 voor Jan Terenauta. Nou, Jan Terenauta, hier punt mij 1641. Nou, dat zou in dit geval betekenen 41 centimeter winst. Nou, neem maar voor mij gewoon, daar komt er wel een paar meter bij, want die trainer vierde sprong, dan weet er wel waar er steen kan. En dan zit Ferran Houdijk. Gaat nog als een raket naar de andere kant. Maar het wordt echt weer op die 16 meter. Ja? De Ja, en jongens bij in het Hollandse kamp zijn al wel sterke jongens. Ja? Die springen eigenlijk al hier wel makkelijk dikke afstanden. Had ik een PR van 1864, dus die ken je wel wat. Ferran Houdijk, dat wachten we dus even af. En dan gaan we de senioren kijken naar Daniel. Ja, als naar de PR's is de jongensklasse toch wel de klasse met het grootste verschil tussen onze jongens. Ja, in die zin is het echt schande dat onze grootste troef, Ja, Brent Monsma, mij dat prachtige PR van Joontje Santredig, dat hier spietig genoeg net meedoen kan. Maar goed, de jongensgroep is maar één groep en alle andere groepen die kan ik centimeter sprokkelen. Het is voorlopig weer even droeg hier, Bart. En de temperatuur valt meer dan die is al. En de wind, die had ze wat scheef van achteren. ja, hij zit een beetje links van achter, zeg maar. Nou, tot nu toe had ik nog net echt heel boos zien dat jongens naar rechts wapperen. Dus kennelijk pakken de BM dit keer op de ronde. Je Schum krijgt een beetje rechts in beeld, de eerste BM-partij. Ja, die pakken richting Zandberg nog wel een beetje winnen uit natuurlijk. Dus hopen dat het net al te volle invloed had. Nou, bij de Famkes staat kleer Nikita van Dijk. Namens de Polstokbond Holland. Nikita van Dijk die springt voor SV. Die afkorting staat voor... Ja, zoeken we even op. Daniel Kluistra. Ja, een jongen die ik eigenlijk altijd vergelijk qua stijl een beetje met Biense Wolters. Good old Biense Wolters, echt zo'n powerlepper. Nou, dit is echt zo'n powerlepper. Het is alles of niks. En Nikita, nou die gaat rustig naar de andere kant. Ja, Pakt wat centimetertjes. pakt wel wat centimeters inderdaad. Maar het is alle keer nog een beetje voorzichtig. Nou, Ferran Houdijk op de middelste batten bij de jongens niet schrek noteerde nog 16 meter 15. Ja, daar leidt de drompel op tredje, dus die meisje daar inderdaad klappers, die jongensgroep. Die best. voorlopig 4 meter 61 voor op de Friese jongens. Ja, is de Jurre de Jong zit daar nou klaar. Ja, Ja, ik een wisselvallige springer, maar ik ken wel verschrikkelijk 4 springen dit seizoen. was mooi uitzitters, had hè? zijn wedstrijdjes wel mij pakt, maar had echt wel wat missertjes af en toe. oeh. Gaat nou wat de hut. Ja, te vlak erin. En er zit wat een dribbeltje in. Ja, dat start weer heel vreemd. Ja. Maar goed, deze jongens die komen hier voor het eerst in hun leven op zo'n accommodatie, op zo'n schoons. En ik denk toch dat dat wel even wennen wordt. Ja, en via het net voor de wedstrijd was voorsteld en dan is er als kamp Friesland. En ja, het zijn al hier nog jonge jongens, dus er gebeurt wel wat mentaal. Dus hopen dat het bij z'n delgliedje kennen en dat ze de boel oppakken. Dus daar zal voortdurend nog niet meteen Nou, daar komt stadig wat meer publiek. Hier in Zegveld. Dan komt dat zeker. Die pizza van Dijk komt nog tot 12 meter. En zo nou en dan zien we eens even een tussenstandje aan. We zijn nog steeds dwaande met de eerste ronde van de groep Famkes, jongens en het tweede part van de senioren. Op dit stuit is de voorsprong voor Holland in de totaliteit 11,38 meter. Maar ja, wat we correct al zijn, als toen ingesprong was van 20 meter, kun je 4 meter weer pakken. Nou, laten we die dan van Naart Brandsma met mij nemen. Laten we zien of die hem voor het del zetten kan. Zit in zijn concentratie. Ik ga hier erbij wijst in Zegveld dat Naart Brandsma het Nederlandse titel verspillen.
Ja, Toen griep hij er over het topje heen, maar toen sprong er weer allemachtig 4. ja. Ja, En die, hij vorm, donder als een baksteen eruit en hier nog 90 meter. die vorm had er momenteel nog net. Nee. Alleen dat is iets dat kan natuurlijk samen afvallen. Hij mist zijn laatste stappen een beetje. En daardoor zit er wat minder in de stok. Maar dat kan samen opeens goed wezen. Lopen is goed. En dit is wat ik bedoel. Hij mist de insprong dan en dan komt er wat onder te hingen. Vannacht is deze insprong niet heel Nee, nee, ik hoop net dat er een fjouwe keer weegt. Want ja, nogmaals, je bent je nou wel even met het team. Dus je moet eerst een afstanddeel zetten. En dan, als dat goed is, kan je altijd nog wegen. Ja, dat ben ik dat maar is niet wel de eens. volgorde. Ben ik maar niet eens. Maar dit is net waar hier loopt. Dit is een stukje overtuiging wat hij mist in het einde van zijn loop. Ja. Ja, hier is, als er zijn komt, is eigenlijk geen stok op te zetten. Hij is een van de weinige lepers die het op spikes rent, hè? Ja, ja. Nou ja, dat is nadelig voor het klimmen. Alleen nog vaak voor de loop beter. Alleen nog die omzetting is op dit moment nog net helemaal raak, zeg maar. Nee. Nou, op de middelste batter daar zie je ook een gele trui staan. En dat betekent, dat is de leiderstrui van de Hollandse jongens. En dan staat er ook in, ja, Harmen Boogaard, want dit is hier met een PR van Jontje meter 26. Ja. Hij is echt de regerend Nederlands kampioen op dit stuit. En hij laat even zien waarom dat zij is. Zo want makkelijk, hè? het Zo kan makkelijk. Eigenlijk nog heel vlug. Maar mijn speelsgemak 4 uur dat balsje heen. Dat balsje leidt op 1627. Ja, Dus dit is gaat al richting centimeter. richting denk ik. centimeter, ja. Stabiel sprongje voor hem. Een mooie stylist. Snel, wendbaar. En ondertussen staat Jelske Terpstra bij de dames staat ze kleren om 16 meter. En die jongens die maken haar sprong te Ja. maken. En dat is toch ik een famke wat lesendijds de 15 meter alweer passeerde. Dus die ken soms hele mooie uitzitters. Hè? Die zit er wel mooi in. Sjurres. Gaat nog wat te vlug. Ja, gaat al wat te hut. Dus, bij Hasjes dus wel dat ze wat pak wordt door die win. Licht famke. De boetenste scores, dus meeste les van de win. Ja, dan komen ze toch wat naar uw zichtpositie te waaien. Ja, dat kan er natuurlijk. en dat is best lastig. Maar goed, dit is sprong in je nog maar. Ze mij nog 3 keer. In die derde, vierde ronde. En dus leppers die binnen alle keer Harmen Boogaard, handig genoeg om aanpassingen te maken. 16 meter zandig voor Harmen Boogaard. Ja, dan daar pakken ze toch dikke meters mee. Maar het is net een zandje die we verwachten. Nee, nog net nee. Maar dan ik wil heel hut hoor en nog heel makkelijk. Ja, ja, dus ja, daar ja, komt ja. nog wel wat bieden, Ja. denk ik. En Jelske Terpstra komt tot 11 meter 89. Nou, Jelske Telstra, 11 meter 89. Knap bij de jongens. Dat betekent 89 centimeter de kust erbij, maar Klassement. daar komt in sprongtrui jou denk ik nog wel wat bij. Ja, en dat is juist alles ik nog heel tegen Bielko lezen. hè. Het baltje leidt dan net echt op een afstand. Dus beetje denk ik wel wat ik zei, dat die scores les van de win had. Nou, dit is echt nog categorie famkes. Ja, de kilo's kist dan nog net in de strijd gooien, zeg maar. Nee. Kan hij op die manier. Nou, voor Holland staat klaar Sander van Vliet. Ik een jongen met een persoonlijk record van 20:39. Springt voor Polsbroekerdam. En die keert Ik wil wat hut hoor. Zin er weer in. en wat brik. Ja. Nou ja, en dan komt daar aan zijn Arne Galema. Nou, dat we het dan houden net willen gokken en voor het team springen, hoop ik dat Arne van voor het hieruit nog wat rocht had te zetten. Want toen ging of jou een keer kap konder. Dus ik hoop dat de teambril goed opsteert. Want dat is natuurlijk een van onze grootste troeven die we hebben. Ja. En op de middelste score Timo van de Knaap. Ja, ik ken een jongen waarbij het on is of uit is. Het is eigenlijk net een pijl op de loeken. Dus Nee. dan ben ik wel benieuwd naar hoe zijn eerste sprong, hoe hij in de stok zal zitten. Nou ja, hij had toch een persoonlijk record van Santje 66. Dus hij kan wel wat. Oeh, hij leert eigenlijk bij de insprong direct naar Ja, beneden. hij mist de insprong volledig. En dan is de kracht er voort uit. Dus ja, dit mag je gauw vergeten. En terugschakelen, concentreren naar die tweede sprong. Want dit kan een stuk beter. Voor Timo van de Knap. Dan hebben we van de eerste ronde nog de goede. Bij de Famkes, deze Gemma van Oosteren. Ik de gele leiderstrui. Nou, die begint echt voorzichtig. Ja, dat is al heel voorzichtig bij de famkes. En dan hebben we in de groep senioren alleen nog Arne Galema. En bij de Famkes nog Noah de Boer. In de Frieske trui straks. En dan hebben we de eerste ronde aan van deze drie categorieën.
En dan kunnen we eerst, ja, lekker het Mercedes de ski even opmijtje, want... Ja, als dat we zijn, hè, we deze ronde sowieso achter staan, of Ja. vanwege het thuisvoordeel, denk ik. Je hoeft eigenlijk maar 1 keer voor te staan, hè? Ja, Nee, de 4e ronde ja maar, hè? Dat deden ze verleden hier, in het Heidenskip. Klopt. En Sorry, ik wou even al uit touw bij de famkes bleun achter de scores hingen, maar dat wordt nou gelukkig oplost. Ondertussen Anneke Halema maakt het zich klaar. Ja. Stoks die ook Griesland eind voort. Dus ik hoop dat hij de insprong pakken kan. Arnemat, de familie eer Heeghoren, zijn broer Isbrand is de klassementsleider. Die is hier Joert net. Had hem toch aanmelden, maar deels omdat hij toch wat fysieke ongemakjes hier. Het is echt zijn trouwdag. Hij had het nuttige maar even uit aangename vereenzelvigd. En zei van nou, ik sla Joert even over. Van hem in plak springt Rutger Piersma. Dus Anneke Halema is de enige helte van de twalling. Die hier de Frieske eer beziek je mij heeft gehouden. En ja, die 20 meter had er dit hier nog net aantikken. Dus dit is misschien een mooi moment om dat een keer te doen. Oeh. Hij zet er wel redelijk in. Als Ja, hij zet er wel redelijk er in. nou terug in en dan doet er. Sjurre zoon. Hij begint met 20 meter. Zet voor de 20 meter tellen. En wie wil het werken? En hij baalt. Ja, want hij twijfelt. Hij weet dat er hem rennen let, ja. En er hier meer in zitten. Hij heeft volle meer. Deze hier er gewoon uit rammelen kan. Oh, maar hij weet nog wel met een polsteek in. Ja, eigenlijk is het raar, want hij baalt met zijn beste sprong van Ja, het seizoen. ja, na de insprong. Dat er volle meer in ziet. Nee, de insprong toch even op. Oeh, dit weten we net. Maar de stok Oh. nog perfect door. En dan zit er toch iets te volle twijfel in. Helaas, want hier vooraan wel heel veel meer in zitten. Nou ja, Safir had er nog net West. Hier hebben we Hier, Noah de Boer, Noah de Boer had hem al. Noah de Boer hier. Ja, keurig Noah. Een knoeper van een sprong van Noah de Boer. Laten we net vergeten, dit famke is dit 20 seizoen meter. Jelwijs pas. 20 meter tredje, ja, vooraan. Ja, 20 tredjen voor nou, dat is de 4e van de dag tot nu toe. En dan Sabalen, dat belooft nog wat voor, Ja, dat zeker, dat zeker. voor straks, want hij kan nou weg, hè? Ja. Hij had zijn ja, plicht nou, in, hij had hij had zijn de taak meters volbracht. pakt. Helemaal maar niet eens. Oh, hij was hier 20 meter tredje. En ik ben echt heel benieuwd wat Noah de Boer op Ja, het boord kijk, zet. hè, want die die pakt is meters. 4 uit de 4e bij de famkes. En Noah de Boer, ja, ik zie het lijntje niet, maar het zal wel voorbij de 14 meter zijn. Ja, ook Noah de Boer gaat naar 14 meter 34. 14 meter 34 en dat is eigenlijk maar een heel meterke onder haar PR. En dat bij de allereerste sprong hier, Bart. Ja, en dan pakken we in 2 sprongen 2 hele meter erbij, hè. Jong. 4 hele meter. Nou, dat betekent dat we echt een tussenstand Jan kennen na de eerste ronde. Ik wacht je nog even tot hij de afstand van Noah de Boer erbij pakt, mijn laptop. Even zien, ja. Nou, dan valt het me net af. Je ziet het correct over de 12 meter, maar het verschil naar de eerste ronde is 5,84 meter. Nog wel in het vario van de Hollanders, Dan doen we nog mee. maar Hier, we doen Eieren, er zeker mee. En die Anneke allemaal dan. Gewoon met een heel misleide sprong. Ja. Starten over de 20 meter. Maar wat precies als hij zijn taak volbracht. Hij had zijn meter sprongen. Hij Ja. kan nou nog 3 keer gaan voor de maximale sprong. Hij weet natuurlijk echt dat de Nederlands record hier op deze accommodatie lept is. Dat Trof ken je Jacco wel. de Groot. Dat hebben we zien hoe makkelijk hij eigenlijk aan. Hij zit nog net heel heeg. Als je dat je de handen bovenop lijst en mij aan zijn befaamde uitsprong. Nou, dan wil ik het wel eens zien. Ja. Nou, we beginnen weer bovenaan de lijst. Ja, 2 Hollanders tegelijk. Dat ben we met Ricardo Fay daar in de vierde. Ricardo Fay en die gaat echt een heel eind. Ja, die gaat ik roer een jongetje heel. Zo. Hij hier al Santjen zo'n 90 deel zet. Dat wie al prima natuurlijk, maar dit gaat een eind verder, hè? Zonder een goede verrichting op een goede moment. En ik zag ook Julia de Klein wel een stuk beter naar de opstand gaan dan. Ik moet zeggen, de wedstrijd is... De wedstrijd is aardig hier in Brutsen. Voor Arie Kastelein een prima 15 op 85.
En als dit de trend wordt, Bart, dan maken we denk ik toch, ondanks het weer het begin van de rij, misschien toch nog wel wat verwacht. Ja, ja. Ik had zuiver het idee dat er een flauw zintje erop begint te breken. Ja, ja, Ricardo Fay, 19,73 meter. Pakt ek een sleedwinst namens de Polstokbond Holland. Ek voor Ricardo Fay is dit zijn eerste van het seizoen nota. En bij de jongens, Arjen Kastelein, hier strakjes 14,50, nou 15,85, dus die pakt er een weerorrelmeter bij. Ja, ze pakken ze hun centimeters wel. En dan telt het toch weer aardig trouw en is het verschil op dit stuitel haast weer 9 meter in het vario van Holland. Maar goed, de Hollanders had ik al een tweede ronde gehad, een sprong. En de Vriezen nog net. Nee, waarbij ik denk dat de Famkes als eerste en Mireille Zorgdrager als eerste springen zullen. Van de Vriezen. Van hoe het gesprongen kan worden. Maar goed, Ulrike Alema heeft meteen al die 20 meter neergezet. Dus die heeft goed geluid. Mireille Zorgdrager strakjes 12 meter in Zantig. Nou ja, dan moet je natuurlijk nog een beetje wennen. Wat hij moest doen. Even zien als ze wat mij die informatie die had van de eerste sprong. Heeft al gedaan eigenlijk wat ze moest doen, maar alles wat er nog bij kan. Ja, loop insprong is prima los. Nee. Ja, die stokt een vierste vier. Ja. Maar een mooie 13,5 meter. Nee. Dus Mireille Zorgdrager blijft staan op die 12,71 en had nog 2 sprongen om daar nog wat aan te verhoren. Nou, Jasper Haanstra. Zet er nou beter in. Wordt nog steeds wel heel hard hoor. Maar pakt wel wat centimeters. Dus een tredje in 62 krijgt. Waar het nou de 15 meter grens zijn. gaat nog vrij vlot, hè? Ja, die gang wel heel kan hard. nog wel verder. Ja, zet er wat te vlak in, naar meer in. En op de eerste batter, daar staat alweer klaar. Rutger Piersma. En die zal ik 4 wollen. Rutger Piersma. Ja, mist zijn insprong een beetje. Bij de insprong gleed het wat naar beneden. Ja, Maar dan, bouwt het op. ja. Is al wat verder als Nies krijgt. Die 15,30. En als je dat goed doet, dat puzzelen, dat opbouwen, nou, dat wie eigenlijk. Je hebt iets, bij die had het ook een schofte strategie geweest van Ja. heel dit een stukje verder. Ja. Dan ben ik nou al benieuwd naar die vierde sprong. Rutger Piersma, ja, vliegen weken in Burgum nog. De grote man. Nij persoonlijk record van 20,47. Naast hem staat Bouke de Jong. Die sprong echt zijn PR in Burgum dit jaar. Nog verder zelfs 20,68. En dan jongen Freya Kramer, ja, die man die zullen we straks waarom in de topklassegroep. Ja, en die weten dat het hier 4 kan, want het Nederlands record 22 meter 21 is hier lept. Wist nog wanneer, Bart? Nee. 12 augustus 2000 Sontje, Jacco de Groot. Dat Ja. weer nevens mij, die laatste FK. En toen kwam een telefoon dat het op het Hollands kampioenschap ene Jacco nog verder weer. Zoiets. Ja, zei iets, ja. Maar in elk geval op deze accommodatie weten we nou zeker dat je 22 meter sprong worden Ja. kan. En er is maar 1 man die dat ooit niet had. En dat is Jacco de Groot. Die komt echt straks in actie. Nou, dat is echt een van de grote doelen van onder oren allemaal. Hè? Ja, dat zeker. Nou, middelste batter. Sander Kastelein. Gaat weer vrij makkelijk, maar die had al 16,27 steen. En ik denk net dat er een prototype komt. Nee, en Jasper sprong er krijgt 15,38, dus die springt direct haast 2 meter bij. Dus dat is positief. Ja. Nou, Rutger Piersma had hem best verbeteren, Santje 44. Dus die pakte 2 meter bij. En zo wordt hij tussen staan, heel tijd een beetje heen weer wrakselen. Dan weer 1,5 meter achter, nou is nog 6 meter verschil. Isabel Overbeek zet er nou een stuk beter in. Ja, Isabel Overbeek. Dit ziet er prima uit. De eerste sprong, die 9,98 is uit de boeken, hebben we het ook niet meer over. Wij praten En zij pakt dus de nodige centimeters voor de Polstokband Holland. een stuk beter mee leven. Ja, het is ook wel nodig, want in de Op de vierste, de man van Wouter van Midden, de Ja, eerste die 20 mist- meter sprong. Mist zijn hele insprong, gleed het naar beneden. Ja, dan
wordt het niks. Ja, hij is nog oud-Nederlands kampioen. Dat was hij toen heel verrassend. Maar dat prachtige PR van 21,42 meter. Hij was de eerste die door de 20 meter kwam. Ja, die kennen we nou voetstreekjes in aan de Galema. Ja. En dan moet ik zeggen dat de senioren het onnodig net eens samen in doorgaan, hè? Nee, ja. Ze komen prima mee. Ja. En hoe langer dat zo blijft, hoe spannender het wel eens werken. Die had nog niet iets gepakt en nu wel. 12,97. Dus die pakt daar dus 12 meter 97 noteren we voor Isabel Overbeek bij de Famkes. Dus die is ik roem hoe die drompel nou van halve meter. Ja, die pakt er haast 3 meter bij. heeft al een mooie afstand staan. 15,76. En Maat Stalsma staat op de middelste baden bij de jongens. Die hier al 15,76. Nog meer te Nou ja, en dat zeggen er dringend uit. Dus dat hij nou een jocht gaat, zou daar best nog bij wat bekennen. over dat dode punt krijgt. Jan tegen Auta. Nou, Ja, ik denk dat Jente van Kammen als eerste kind. met slechts 16 meter. Ja, bij de Famkes staat Claire Jente van Kammen. Die shot wel even op zijde, even hoe is. 19 meter. Waar gaat eerst? Ik denk Jente. Dan mag ik van mij wel weer heen. Dus geen probleem. Ja, Jente van Kammen is ook zo'n Famke wat enorme progressie boekte. Want echt die kan dit hier in één keer oer die 15 meter. Prima te doen. Dat die is echt heel stijlvol. Die is helemaal stil. Ja. En rekken net in paniek. Bleun even wachten met klim en gang recht door. Dus die had de slag zo nou en dan echt wel te pakken. Dat zit wat in de geen, hè? Ja, Heid en haar Romka haalt het leuk meisprong. Oeh, die gaat nou te hut. Ja, nog steeds de handen te vieren op koor. Ja. Nee, dat is even hoeswerk. Het had nou 2 sprongen gehad, maar dat zal even wat... Dus Mats is de volgende bij middelste scores. Het is Ja. even rap achter de koning per Friesen. Maar ligt ook niet bij de senioren. Mats 15,76 krijgt. Ja, dat zou toch mooi zijn die derde 16 van Meidje kent. Oeh, nee. Hing het aan de verkeerde kant van de stok. Ja, want zo'n hele volle weersprong hadden we nog net, hè? Nee, De meesten die... nou, Jan Teren Nauta. die had hem wel Jan beter. Teren Nauta. Nou, nou. Die klimt hem achteroer. Die even wacht iemand misschien. Die had het plakje wel voor je, want dit staat er wel mooi. Die kunnen daarnaast wel wedel zetten. En dan iets rustiger klimmen en dan gaat er wel op derde punt. Goh. 10 meter 75. Ze verbetert zich. Maar we blijven op de drempelafstand van 11 meter. Nou, Jente van Kammen verbetert haarzelf wel een licht beetje. Van 50 naar 75. Maar ja, je keert er niks voor, want het rompel uit op halve. En zij bij de regels, dan komt er dus nou nog niet bij. Zo nou en dan wordt het hier weer even wat donkerder. En dan vrezen we dat we omheen zullen van soort droegblauw of net. We Toch tellen had uw we in de zegeningen maar even. 40 in de 40 jaren dan leek het wel achter te worden. En ik had de hoop dat die winnen dan uitgaat, maar Ja, dat zou ik zomaar kennen, hè? Nou, we zijn Jelwijs de tweede ronde. En als mijn laptopje uitrekenen is, dan kijk ik even een verse tussenstand aan. Hij is nog druk aan het rekenen. Het verschil van de Hollanders, ja, dat is toch nog ruim 8 meter op dit stuit. De Frieske Famkesgroep, die staat op winst, 45. De jongens staan op 4,85 meter verlies. En de senioren lees ik nog 3,82 meter achter op de Hollanders. ja, de jongensgroep heeft een beetje ingecalculeerd verlies. Maar Ja. wij zullen toch vooral bij de famkes en bij de senioren die om het hekje. Ja, En zien dat daar nog een stapje bij kunnen. Nou ja, daar houden we natuurlijk een Nark Brandsma die nog niks deel zetten had. Dus daar kunnen we eigenlijk zo sterk op krijgen en die kunnen dat hij nog wel een te pakken kan. Realiseren dat Brandsma nog geen afstand gesprongen heeft. En als die 20 meter springt, komen er zomaar 4 meter bij. Dus dan Treien Hollanders in kreeg. We beginnen bij de Famkes. Nikita van Dijk. Nikita van Dijk. Die Hoe gaat gaat nou uit het koers? Nee, die verbetert daar ook net. Die hier 12,31 in de eerste sprong. Dat komt neer bij deze ronde. Dus dat verschil blijft. Ferran Houdijk. Houdijk. Ferran Die- maar Houdijk. zeg, die loopt hem er. Oeh, ik denk hij loopt hem er oer.
En Ja, wat dit is scheelt toch, het? dat is toch mooi om te zien. Hè. Dit zijn wedstrijden die zien wij in Friesland net vaak. Dat lepen zulke acrobatische Ja. toeren uithalen. Ja, ik kan ervan van genieten. Ja. Daniel Ja, Kluistra. Daniel Kluistra. Ja, god te hut toer nou. Pakt die twakkam, al die twakkam, altijd 10 Ja, meters ja, mee. ja, stabiele leppen. Hele goede kracht van de Hollandse ploeg. In het vat, als ik hem zo zie springen. Nikita van Dijk voor de statistiek 11,9 meter. Verder met de volgende 3, Jils Terstra, 11,89 meter. Nou, Dit is een ronde, daar ga ik toch hopen dat we wat meters pakken kennen. Jelske natuurlijk al een keurige al van 89 del zetten, maar die had een hele hoop PR te staan. Jurre, dan krijg ik een fjetje, ja, daar verwacht ik eigenlijk wel volle meer van. En een Nart die krijgt weergang, dus dit is wel een traaie leppers die wat meters pakken kennen. En u weet later met NLM's en EK zit Nikita natuurlijk bij. Ja. Wat betreft, ja, uw internet hapert was een beetje, dus het wordt het soms een beetje langer, maar de tussenstanden, Die bovenaan staan, Jeltske, Jente en Noah. daar komt er wat. Nou ja, dan 8,27 meter is op dit stuit nog het verschil in het voordeel van de Hollanders. Maar er komt nou een Frieske ronde, maar toch wel een paar kandidaten voor meters. En Daniel Kluistra pakt toch een paar centimeter, 4 van precies te wijzen. Santje 49, nee, Santje 54. Dan moet het echt mogelijk zijn dat ook hij hier een mooie 16 meter noteert. En ondertussen is Jelske zich al aan het voorbereiden op haar sprong. Ja, Het zou mooi zijn dat iedereen een tredje meter in ieder geval van mij te kennen. ze had het in haar. Ja, dat zeker. Maar een licht famke. Willem Opgaas zien van Nabrans. Nou, En dit is Kom op. precies wat ik bedoel. Krijg te langzaam oer en dan wil ze pak terug de wing. ja. En dan waaien ze toch op zitten. Ja. Ik zou zeggen, in de coach zet hem een beetje op de wing, een beetje de stok op links. Maar Dat is gevaarlijk, hè? Want dan valt krijgt hem in voort en dan is de orenkant. ja, ik denk net dat de coach luistert nou naar de radio. Dus Nee. ze zullen wel net mij krijgen. En ondertussen Nou, naar Jelska, Brandsma. ja, Jelska had in ieder geval nog 2 sprongen te roeren. En Nart die zal wat oorzien gedacht, nou als die weer sprong, werd er maar begonnen. Ja, die eerste slag, hè, is belangrijk. Ja, zijn oorzet. Zijn beste prestatie nog slechts tot 9. Werd net. Nee, Wil het nog niet met Nabrans maar nee. gaat hier te water. Mocht hij nou 4 keer te wetter gaan, dan betekent dat hij maar 16 meter beschreven mij namens Friesland. Maar je had nog 2 pogingen. En dus, hij had gelukkig nog 2 pogingen, maar goed. Ik zei zo altijd van, ik haal weer in de eerste 2 sprongen eerst wat op papier. ik. Die komt Jurre onder de middelste schans. Nou. Pakt hem nou wat beter. Dit is beter. Oh, een dikke Misslag. misslag. Gaat nog wel iets te snel, dan ook nog een misslag. Hij zei even om minnen, hè. Ja, Te veel kijkt naar het zandbed. Maar iets meer controle over die stok houden. En je maakt net de bord om je heen zien, want dan Niet goed naar je handen. grip je wel eens mis. ja, wel een denkje voor Jurre dat er op training niet praten. We willen graag weten wat er in het land. Ja, in de jeugd is Jurre vrij zwaar geblesseerd. Rek een dubbele scheen- en kuitbeenbreuk. Moest er aan geopereerd worden. Ja, dat zal nooit net in het positieve werkje qua vertrouwen richting dat zandbed natuurlijk. Dus Nee. dat is iets dat maar eruit sluiten bij deze jongen. Maar net zien steende die misslag, denk ik al dat er hem wat verbeteren Ja, had. dat Hij denk ik hier wel. de eerste keer hier er 4 meter 4. En ik denk dat dit toch wel richting de 15 gaat. En Jurre de Jong, 15 meter 19. Ja, 15 meter jongetje, dus hij had toch progressie boekt. Meter erbij. En daar zit nou volle meer in. Ja, dan, Nou, de gele trui van de leidster bij de Famkes namens Holland, Gemma van Oosterom. Ja, die begon mij 11 meter 54 en dat is voor Hardeman natuurlijk wat mager, want die had ik een persoonlijk record van over de 15 meter. Hoe gaat die om met deze omstandigheden? Ja, dit gaat deze al, wat, is dit gaat beter, al een ja. stuk beter, nog geen hele dikke, god wat de hut hoor. maar wel winst. Ja. Want dit gaat al richting de tol van een heel 13 meter, denk ik. Helemaal de overkant. Maar goed, de stap vooruit is gezet. En ik denk dat we hier ook... Ja, in die Famkesgroep is nota van Friesland de grote positieve verrassing. Noah de Boer met die 4 meter 34. Zij komt dadelijk nog in actie. Ja, die springt eigenlijk maar vlak onder haar persoonlijke record. En dan doe je het sowieso goed, hè? op de Ja, vlakkant. en heel makkelijk. Dus daar zit er zeker nog volle meer in. Ja. Ja, die acht ik zeker in staat om over die 15 meter te komen.
Ja, En misschien doet ze het Jood wel. Nou, bij de senioren staat klaar Sander van Vliet. En hij komt tot ieders verbazing de eerste wedstrijd met 20,39 meter. Bijna een meter boven op zijn PS. Sander van Vliet. Had hem wel knap, hè? Ah, die pakt ik metertjes erbij. Let de laatste slag helemaal rennen. Dat is een cadeautje wat hij in Friesland houdt. Want Ja. hier ging een meter meer in zitten. Hij begon mij 16,56, maar hij liet hier de kans op een dikke 18 meter lezen, denk ik. En hij kan weer verder in de wedstrijd. Dat kan ook geen af van Oostrom. Ja, de Voeskes krijgt even mij die grote compaan van altijd, Ja. Jaco de Groot. Ja, dat is de man die hier het Nederlandse recorddeel zet had, hè? Ja, Oh, hier even. Harmen van der Boga. Sjus. corrigeerde fantastisch. Oh, 2 meter uit baltje, jongens. Ja, die had een persoonlijk record van over een jongetje meter. Gang strakjes 4e vleug oor hier er al 16 Daar hebben we er al de 4e mee. Maar dit gaat al dik over de 18, denk ik. Ja, daar ligt het al op. 18-0 voor Sander van Vliet. Die pakt direct 2 meter bij. Dus, Nou, Noah, de boer. Noah de boer! Oeh, Pak wat er schoppen. een. Ek deze kant op. Helaas. En wat ziet ze er weer mooi erin in. Zelfde coach, hetzelfde advies. Zet die stok een beetje op links. Ja. Nou, wat hadden we in België? Ja. En ja, de Hollanders, Ja, je duidelijk te zien, de vlaggen staan strak. Die komt vooral bij de scores van de Famkes. Het laatste eindje dwars van de zuidkant. 8 meter 42 voor Harmen Bogaatje. Zo, bij de jongens, hè? Ja, Daar zou er bij de senioren ook net naar nee, dat moet ik zeggen. Nee, die Harmen Bogaert, dat is absoluut een talent. Net voor niks regerend Nederlands kampioen. Kopman van de Hollandse jongens. En die liet het je zien. Nou, Arne Galema. Ho, die boer die sprong nog eens even oor aan, denk ik. Ja, dat mij nou. Maar dan maar die extra slag. Nou ja, in ieder geval die slagen erop pakken, heel wijze sprong. Want hij liet het 2 eigenlijk rennen, omdat er het gevoel net helemaal hier. Ja, hij er die erop pakt, dan heeft er hem uitklom, Jood. Ja, daar zit Jood volle mering voor deze topper van uw Frieske Field. Voorlopig nog altijd de man met de vierste afstand van de dij hier, hè? Arne Galema, 20 meter tredje. Met een sprong die nog 4 van perfect weer. Beste seizoenprestatie. Ken hij daar nog wat biedt over je? Er is dus 1 wedstrijd te winnen. En kan hij nog een keer zo... Zet Oh, er dat eigenlijk ziet er weer hetzelfde mooi in. uit, hè? Ja, Het ziet er weer mooi uit. Hij had de smaak wel te pakken. Ja, nou pakt er hem wel mooi terug. En Maar Dat nou is had er juist- nog een eindje stak oer. ja, nou, deze insprong werkt beter. En als juist dat er wat harder roer gaat. Dus Wat zei dit voor sprong, trein en fjouwerbad? ik scroll heel voorzichtig iets op bij sprong Fjouwer. Traaien denk ik dat hem nog net is. En Fjouwer denk ik dat er hem helemaal had. Even langs Tevens Hopma. Zijn trainingsmaat. Ja, daar gaan we weer een protte goed. Maar nog een paar dingetjes. Ja, de man nog eens even. Ja, ze helpen natuurlijk elkaar. Maar ik denk dat we het laatste van Arne Galema vanmiddag nog net zien. Nee, denk ik net. Een Timo van de Knaap op middelste scores. 2 rondes zit hij er alweer op. Timo van der Knaap. Timo Had hem van nou der echt Knaap. beter. Dit gaat al beter. Maar het vervolg is prima. Dit gaat al beter. Hier Nies krijgt tredje in 84. En die pakt toch wat metertjes weer om van Friesland. Want de Hollanders zijn intussen toch stiekem uiteran naar goed 12 meter vastsprong. Ja. Arne Galema noteert toch weer een keurige 49. Maar goed, die 20 tredje bleef natuurlijk staan. Ja, als hij deze lijn terug zet, springt het de beste wedstrijd van het seizoen. Want die 20 tredje en weer een Dit beste is het seizoenprestatie. ledscherm op de bus van de Polstukbond Holland. En ik ken de meesten dus de sprongen echt weer omzien tijdens de wedstrijd. Want dit is de herhaling van de sprong van Timo van der Knaap. En als het goed is, krijgen wij digitaal dadelijk de afstand die erbij heeft. Het stokje stiert nog. 15 meter 66. Nou, 15,66 Timo van der Knaap. Dus die pakt even een brok weer om. In de jongensgroep.
Ja. Daarmee toch nog... Ja, die middelste afstand, 18:42 van de jongens. Harmen Bogaert is 4 uit de sterkste op dit stuit in die jongensgroep. Oeh, We hier zijn al hebben wel we los in de tweede ronde. Julia van der Klei, maar die gaat weer. Bij de meisjes 29. want we zijn daar inderdaad om de tweede ronde. Dus tot nu toe Er komt nog een vierde ronde en dan krijgen we op alle kansen verse naar je groepen. Te weten de vrouwen, de junioren en de topklasse senioren. Nou, Ricardo Fay. Ja, had ik al een jongetje 23 genoteerd. Ja, zit er redelijk in, hè? Zit er weg goed in. Ja, die gaat ook richting die 20 meter. Zult net helemaal wezen, maar wel. Misschien is het De man Zo een paar centimeter gesproken, ja. Altijd wat is. van de afdeling Linschoten. Daniel Kluistra die Maar die is hier heel goed bezig, hè? In de twakamp. dat er ooit is een tweekamp in Vlis door Holland gewonnen is met 5 centimeter verschil. Dus die het kleine niet eerst, die is het grote niet weer. Ja, elke centimeter telt, maar jullie hebben al aardig. je krijgt wel even omroep. Het is één keer voorkom dat de twakamp beslist is op 5 centimeter. Ik weet hem nog volgens mij. Moest het in de laatste sprong van mij nog beslist worden, in Briels. 5 centimeter. Nou, dat is het lichtste verschil ooit in de twakamp. Ik geloof dat het kwartje toen wel krijgt de goede kant naar Friesland uitvoer. Ja, Maar dat is dus mogelijk. Oeh. Arie Kastlijn, we pakken er de wien. Ja. Nou ja, die had ik al een 16, 27 steen. Dus die had zijn hoeswerk wel dingen verhalen, hoor. Maar zal er nog wel wat bij gaan willen. Jongetje 87 voor Ricardo Fay. Pakt dan nog weer bijna 10 centimeter, hè? Het is gewoon zaak om het verschil zo klein mogelijk in ieder geval te verminderen. En bij de Famkes staat Claire Mireille zorgdrager namens Friesland. Had ze net al 1744, maar ook daar zit nog veel meer. Die hier een wiertsprong en een 12 meter 71. En nou, die zal nou wel richting die 30 meter tafelen. Ja, Klimmen, klimmen, Ja. klimmen. Oeh, en wat zit hier dicht zin om? Ze shut hem achterom. Ja. Als je de holle draaien, dan gaat het gewicht ik naar achteren. En dat is de kunst. Helaas, helaas. Dat ze nou het vertrouwen hadden hier, dan weer er gewoon gang, ja. Ja. Zit er wel tegenaan bij Mireille. Wel wat voorzichtige stapjes op het einde. Dus ik zou zeggen, ze lopen een beetje langer. Maar Ook veel te snel. 3 gingen nog, maar Marije weten. had nog een sprong te goeden. Rutger Piersma, senioren. Ja, Santje 44 Delzet. Ja, die verwacht ze toch wel een meter of 12 verder. als deze opbouw trok je het, van 15 naar Santje, dan zou er nog een jongetje komen. Ja, dat zou mooi wezen. Dan, En dan weet ik wel waar er dan mee aansluit. ja, tekenen voor de laatste. Meter kan gaan. Ja, weet maar zo makkelijk, hè? Want ook dan. Wie kent je wij mooi vertellen, Bart? Ja, ik weet het al even redelijk te vertellen. Maar. Want het verschil. Rutger Piersma. Ken er nog wat bij? Rutger Piersma. Liek het net onaardig. Nee, maar- Rutger Piersma, je toch nog wat te vlug. Ja, en toch pakte zijn insprong net heel lekker. Nee, eerste slag maakt wat feller. Komt er in de buurt van. Want je moet er toch die stok stilklemmen, Ja, hè? hier komt er wat onderop te hangen. Ja, en dan krijg je een heel raar swipje in die stok. Ja. nog een paar decimeter pakt, Johannes. Nou, dat is mooi. Leek het ik wat in de rechter, ha? Ja, dat krijg je met Sam Troswaai. Dat krijg ik net in beeld, maar Ik denk al zat dat er het- voor de dat- rent egent het net heel fris. Nee, nou ja, het is een jong kerel. Maar even wat rekken en strekken. Maar die jongens tussen Jasper Haanstra. Nou, ben benieuwd of er toch nog wat bij komt, want het zou me niks verbazen dat het nog wat verder is. Dus Ja, het zal wel juist juist verder wezen. Jasper op inmiddels de scores die, nou ja, 15:38 de L zetten had. Zou nog graag iets verder willen, denk ik. Zet je al wat vlak in de stok, dus had er hem nou iets heren pakken kan. Klas heeft het helemaal op de heupen. En, Ja, hij kan het goed net hoor. vier, dat is zijn debuut op zijn grote wedstrijd. Dit is beter voor Jasper. Beetje heger. Oeh, het gaat nog steeds te vlug. Ja, je hebt de hut over. En komt weer bij die 5. Ja, dit is echt dwar. Nou aan die stok als ik gewoon een keer 24 zetten, dan... Nou, hij had nog één kans. Ja, nee, dus waarom niet, zou ik zeggen. Maar goed, voor hem ook weer. Hij had 15:38 delzet, dus hij had in feite zijn plicht niet voor het team. Kijk, 17 meter 98. Nou, Santje 98, toch nog voor het Piersma. Pakt er toch weer een heel meterke erbij. Ja. Haanstra, maar wij hebben ook een
En bij de Famkes hier, hè? Ja. Oeh, Nou, die heeft ook wel een goede naam. daar heen we Isabel Overbeek, hè? Ja, krijgt over zo'n jongen. Dus ik denk net dat dit verder is. En dit is ook wel weer een heel gewaardeerd aankomend talent in die familie. Isabel, ik denk dat ze de 13 meter daar gaat pakken. En dat Die zou, stiernies ook weer een krijgt mooie op verbetering tolve zo'n jotig, maar dit kan wel eens door de tredje gaan. zijn. De pols wordt gezet daar op de afstand door Wouter van Midden van de afdeling Vlis. Afdeling Vlis is ook een afdeling die... Nou ja, dan is op dit stuit 9,99 centimeter het verschil in het voordeel van de Polstokbond Holland. Ik ben in ieder geval weer onder de 10. Krijgt onder de 10 meter. lid van Sander Kastelein heeft. Maar dan moet ik zeggen, daar moet die afstand nog even bij van Isabel Overbeek. Ja, die pakt inderdaad wat winst met trekje 36. Van Ja, dan zitten we krijgen hoe het 10 meter. Jan van Huizen en Roel Kastelein. Maar er komen nog een paar friske kanonnen. Destijds Nederlands jongenskampioen geworden, dus hij komt wel uit een goed mensen. Kijk, daar is de 13 meter. Wouter van Midden op een seniorenskans. Ja. 13 meter en 36. Oeh, heel lijn hoer. Nee. Nee, zet ik denk haast wel een meter voor het einde van de skans aan. En dan haast hem ook al een orenmeter uit de hand. Ja, beziek je maar eens een gat van 2,5 meter dicht te springen en dan ook nog rocht in de stok te komen. Ja, dat is niet in de van. Ja. Maar hij Ja, die maakt be- dit. Hij had al 20 meter del zetten. Dus, Nou, Kastelein. Daar hebben we Sander Kastelein. nee, die afstand valt me wat aan. Nou, 27 hier er al, is zijn eerste sprong. Ik denk net dat er een protte bij komt. Nee. Als er al wat bij komt. Prima de wedstrijd met de uitsluiting. Zo, en dan stagneert het op een gegeven moment met die vierde afstand. En dan kan de ploeg die het vier achter zit, die kan nog die een kan paar een beetje klappertjes bikroepen. bijtje. Waaronder nou Jente van Kammen, die komt je nou zo aan. Had nog maar 52 del zetten, dus die had nog, geen meters del maken. Die maakt nog over de halve meter. Ja. hè? En we komen nu in de ronde voor Friesland waar zeker nog wat winst te halen valt. Namelijk bij Jente van Kammen en Jan Terenauta. En ik zie het Mats Stolsma ook zeker. Ja. doen. Jente van Kammen. Nu tot 16 meter. Nou eens een keer net pakt wordt het door de wien, hopelijk. Nee, stak een beetje op links, hoop ik. Maar hier Net zie ik, benauwd. nog mogelijkheden. En zeker Terugbatsen. Jente van Kammen. Zij is nog niet voorbij. En nou Riochtro. En nou Riochtro. Nou, dit gaat al verder. Dit beter, gaat maar- al wat verder, maar... Maar het is de handen en hij uit elkaar binnen insprong en dan best in de eerste slag kwijt. Ja, dan gaat het, en daardoor gaat het dan toch te vlug, hè? Ja. Wel voorbij de 11 meter te gaan en pakt hier dus wel centimeters. Als ze wat winst pakt, dan binnen het centimetertjes. Maar Ja. die mat is daar in die groep nog wel wat metertjes aan. Dan zal Jan Teerde dwaammatten. Die had 1641 als eerste afstand. Dus daar verwacht je eigenlijk ook iets meer van. En hij daar nog Voor seniorenskans. kan knallen, dan maken we daar... Ja, en dit is Mats Stolsma. Die de ja. pols zet, dadelijk op de middelste batten. Maar ja, Jan Teerde zit al klaar voor zijn concentratie. Ja, we gaan eerst naar de senioren. weer 5 meter. Jente van Kammen. Auke Sielstra achter hem. Een van de drie bondscoaches namens de Friese ploeg. Meter erbij. En het verschil tussen Ben ik de meisjes en de Friese meisjes is 3 cent. ploeggenoten van de afdeling Driels. Jan Teerde shot even wat de dochter wint. Het zijn af en toe wel poesters. Ja. Dat vielen weer in de kar. Die staat op en ween. Jan Teerde auto had 1641 steen. Nou, die moet ik toch makkelijk die 18 meter grens pakken. Had hem kennen. nou beter. Had hem Dit nou is eens een stuk beter. beter. Ja, dit is... Hoppakee. Ja. Daar komen wat metertjes bij. Pakken we wel wat metertjes. Ja, en dan gaan we Ondertussen rent Jacco de Groot dus de gek wat onder te steken. Die sprint je de hele tijd voor die karendel. Mooi gedaan voor Jan Terenauta. En wat kan Mats Stolsma? Dat is al mooi gestart met 5. Mats Stolsma op de middelste batten. Bij de jongens. Kan die hem nou weer een punt krijgen? Ja, dit Ja. liep het al beter. Dit liep het aardig beter. Ja, Kom zeker. wel wat bij. Kom wel wat bij. Hij hier strakjes 15, 76. Nou, dit is in elk geval oer de 16 meter. Weer wat pakken. Nou, dit vind ik dan weer. En dan sprokkelen we toch weer wat centimeters weer om. En Jan Terenauta, 18 meter 72. 1872 voor Jan Terenauta. Sjoe. Die pakt haast 2 meter Ja, dat is mooi. winst. Waarom? Pakt hier inderdaad. En nou is het verschil nog zo'n meter 42.
Het verschil inderdaad bij de senioren. En ze kunnen dus in 1 ronde helemaal op een kop zetten worden. Ja, ik heb in ieder geval weer wat ruimte weer rondpakken. Maar ja, Want nou Silver, hebben we maar een hele de- ronde Hollanders natuurlijk. Dus Ja, maar we moeten in elk geval in de buurt blijven. ja, Nou, Daar hebben we bijvoorbeeld het prima Nikita van Dijk, die Wie het? pakt in elk geval geen winst. van Nikita van Dijk, maar die eindigt in het water. Nikita nam wat risico's. halve 64 voor Jente van Kammen. Die pakt toch weer 64 centimeter dan. Ja. En het is inderdaad, wat jij ook al zei, Johannes, die derde en vierde ronde. Die En nogmaals, het is eer beslist op 5 centimeter. gaan dan terugpakken. Dus elke centimeter ken van groot Ja, dat belang zeker. wezen. Meter 31. Nou, natuurlijk, dat is nog een aardig verschil, maar het was 10 meter. Dus nu in één keer 4 meter. 6 meter 31 is op dit stuit het verschil. Nog wel in het voordeel van Holland, die nou in alle categorieën een voorsprong had. Zelfs bij de famkes, al is bij de famkes maar 3 centimeter. Dat daar gaat het niet om. Dus die druk wil ik daar niet op leggen. Maar met 11,89, terwijl je gewoon lekker 14 meter kan springen. 16,87 voor Mats Stolzma. Die had ik een mooi stukje erbij had gepakt. hij er een dikke meter weer bij pakt. Ja, keurig, ja. En het weer nog net perfect. Dus Nee, daar zit zeker nog wel ruimte in. ja. Nou, 3 Hollandse troeven staan klaar op de verschillende batten. Zou er nog wel wat Op die eerste batten binnen kunnen haken. Daniel Kluistra. Verrenhoudijk op middelste scores eerst. Daar zit er wel knap in, hè? Waar wordt ik pak er de win? Nee. Maar wel, Dat 60-15 staan. hij verbetert zich wel, als ik het goed Ja, zullen er misschien een paar centimeter bij pakken. dat de schuld van het lijn. Precies. Dan gooien we alles op de schuld van Bart Helmholt. En dat doe ik het ook vanavond de hele dag op. Ja. Alles op Bart, ja. Maar goed, 16 meter 15. En had hij. En dan houdt hij. Ja, dat klopt. Daniel Kluistra, weer stabiel in de Oeh, start. Daniel Kluistra. Deksels. Ja, die sprint je niet een heel. Ho. Die, En dat doet hij elke twakkamp, hè? ja, Dat die is zomaar samen richting een hele PR goede kunnen gaan. teamspeler. Jongen. Zo zie ik hem eigenlijk heel graag hoor, want dan heeft hij wat laten zien. Ja, Ja, een PR van Njontje 79. Jelske Terpstra hier in de stak bij de Famkes. Jelske Terpstra! Ja, daar Ja! komt hij. Oh, misslag! Ze kan niet helemaal uit met de klimslagen. Dat Die valt terug. Ah, dat kost een meter helaas. Maar toch. Dan 11,89, hè? Maar op dezelfde plak dadelijk maar de vierde Ja, stand. ja. Ja, er zat meer in. Maar ze heeft nog Goh, een sprong. wat zou er op het boord komen van Daniel Kluistra, want die helpt geweldig uit. Ook al wordt het Ja, zijn persoonlijk record is Njontje 79, waarschijnlijk weer een heel stuk af. maar hij komt een heel aan die kant uit, denk ik. En Verhoudijk pakt ook winst, 16,44. En dan dus nu Daniel Kluistra. Ja, het goal wordt hin naar heen, want nou is het Dikker. En Verschil. daarmee pakt hij ook weer een nodig. even zien, ja. Daniel Kluistra die mat nog even Ja, die iemand zit er worden. net op. Maar dat geldt ook voor Jeltje Terpstra. Ik geloof dat er Daarmee, even zal een- de balans weer een stukje kleiner worden. Daniel Kluistra, 19 meter en 59 centimeter. En Oh, Njontje 59 Hollandse voor Ferran Houdijk. Ach, Farah. Zeg ik nou, Daniel Daniel Kluistra. Kluistra, ja. En dan zit hij dus maar vlak onder zijn persoonlijk record, hè? Maar ja, daar komt nou naar het Brandsma. 2 keer weer het. Nog niks op de teller. Dus daar kunnen we samen een hoeken weer rondpakken natuurlijk. Maar die maar de eerste keer droeg. Ja, dat zou wel fijn wezen. En als hij nou net droeg springt, dan hak er een hudde holle in straks. Dat is weer. Ja, dat kist hem gehoord, als Jeren met hem traint, Ja, dan wist ik wat hij kan. ik weet wat ik ken. Ja, dat weet wel, ja, want er is net voor niks Fries record houden natuurlijk. Dat had iedereen getuigen van West, van die fantastische Fries kampioenschappen toen. Ja, Alleen nog, 43, dus zo leek het er dit seizoen nog net. weer de nodige winst, maar door de sprong van Daniel. Tredje en 43 voor Jelske, hè. Die pakt ik een mooi stuk er wat bij. Ja, Ondanks maar we die weten- we helaas weten dat die het een misslag. oorstiertje was hier. Ja, bij de Friesen wel voorop staan. Dus, Want de Frieske Famkesgroep had zit nog weer op oorlmeter winst ten opzichte van de Hollandse. komt Nou, Nart Nart. Doch het. start van de loop is elke keer hartstikke mooi, maar het zit op het eind. Door. Daar zit het net goed. Nee, Nart. Dat laatste stukje van de loop, daar zit het probleem in Nart. Er zit geen power in. En het is een jongen wat zo verschrikkelijk volle macht inzet, maar het komt er net uit. lastig.
3 keer weer, Bart. Ja, Maar even naar hem af voor een pep talk? Of? nee hè. Oh. Heeft u nog 1 sprong vergaan. Jurre de Jong. Nou zitten er wat breken in, maar zit er toch weer te zien. Om zich heen en gaat ook. Jurre shirt te vol om zich heen. Maar Hier, 15 jongetje niet correct. van Jurre. Dat is meteen dat corrigeerwerk eraan. Ik weet net dat er een protobie komt. Ik Goed teken. zal Nee. net volle wijze als er wat bij komt. Kon misschien nog Ja, 2 centimeter. voor Jurre. Ja, de oude moet erin, Johannes. Jazeker. Dat zit in mijn hart. Ja, Gemma van Oosterom. Leidster van de Famkes van Holland. Noteerde al trekje 28. Ja, zit er wel mooi in, hè. Maar goed, nou skeek door de kant Echt een op. misgreep Ja. bovenin. Hè? Daar komt niks bij. Helemaal recht. Dus dan houden we nog Nee, dus die houdt het toch nog wat spannend in die groep. Hier niet correct, trekje 28. Nou, daar zal net volle verhoring in komen, denk ik. die ze nu achter haar naam heeft. Durft hij op, verbetert zich inderdaad. Nou, het duurde dan toch nog een paar centimeter erbij. Van 15 jongetje naar 1536. Nogmaals, het kan een paar beslissende centimeters worden, onder eindstreek. En dan op de middelste schansen alweer Harmen Bogaert. Zoals gezegd, de beste. Maar we halen we dat nat aan even als je een centimeter springt. Ja, dat zou fijn wezen. Ik voor Nart zelf. Ja, precies. Zeker in dit seizoen. Ik wilde wel eens een opsterke broeken. Ja. Maar hij krijgt natuurlijk Arnes Joen. Dit is zijn beste seizoen zoals dan springt 20 tredje. Nou ja, dat zijn opsterkers die haast gewoon af en toe even nodig. Dus even vielen, hey, hoe goed die stak nou is eigenlijk rustig hoor. Just het bij Arne Ek. Er komt een beetje twijfel in. Kost hem misschien nog een hele meter op deze sprong. Alleen de haast gewoon nodig om af en toe eens even flink stil te staan. Ja. En dit kan voor Arne wel eens het moment wezen dat het de andere kant op gaat vallen. Ja, zeker. En dat zou ik Nart extra gunnen. Hè, je viel bij die man dat het geen oor zit, maar het mat er een keer uitkomen. Ja. Soms moet je. Nou, op de middelste batten. Ook al heeft iemand. Harmen Bogaert, bij de jongens, die mij die prachtige 1842 van die is We correct. hebben al 1434. Noah heeft gedaan wat ze moest doen. Noah dus. Zo, als je zou vier springen, dan is het echt moeilijk om er nog wat centimeters bij te heljen. Ja, dat is weer. Maar deze jongen springt wel heel makkelijk, hè? Dit seizoen daar ook moest Maar ja, beginnen. Maar hij kan echt niet wat je meter springen. bovenaan in het En dat doet er echt wel eens. Ja. En, En Noah de Boer zit ondertussen ook al klaar. Nou, die springt echt een goede wedstrijd. Tenminste technisch jongen. Absoluut. Maar hier komt de eerste Harmen. maar als ze 15 meter kan. Nee, dit weer een dribbel in de loop. Dat zegt hem aankomen, dan is de gang eruit. En dan kan zelfs een stylist als Harmen niks meer met zijn stok worden. Dan kunnen wij naar Noah de Boer. Ik vond de eerste sprong veelbelovend. Als hij het recht kan houden. Die begon maar die prachtige 14 meter 34. En Sander van Vliet de komt eerste eerst. baten springt echt al. Is mogelijk. En alles is meegenomen. Nee, Ah. nee, die waren te volle. Bloed steen op die 1809. En dan Noah. Noah, ja, dit is beter. Dit is beter. Ja. Doe maar! Oeh! Maakt er weer een mooi. Haast op haar eigen baltje. Ja, haast op haar eigen baltje. Maar de coach had het plakje vonden. We kunnen nou al je rug terug. Tenminste, diegene die krijgt al je rug aangang. Dus ik denk dat ze het advies toch ergens gehad had. Zij zit lekker in de wedstrijd, Ja, hè? ze springt hartstikke best, ja. Ene klimslag is, En ze mij dan keken ook. Maar ze zit goed in de wedstrijd hoor. Nou ja, dan hebben we op de middelste batten nog Timo van der Knaap. En op de eerste batten nog Arne Galema. En dan hebben we 3 rondes gewoon. Nou ja, had ik dan even naar de seniorskans, joh. Daar ben nou al 4 man die het verder winnen als de rest van de wedstrijd. Ja. Dus er zit wel wat opbouw in het geheel. Het is helder dat de Friesen hier echt even een ziekje maakten. En hij werd de Pool Steenkeer. De Hollanders die hij wensje nog sprong. Want ze springt nu 14,52. Oh, nou de boer verbeterd had toch. Dan had het baltje net goed lijn. Nee, dan leidt ook het baltje zeker net goed. Want die noteert nou 14,52. Keurige opbouw hè, van Noah de Boer, dat jonge famke. Ja, nou ja, dat natuurlijk. Wordt dit hier pas correct gepromoveerd is naar de eerste klas. Vleien die pas begon met Leppen. En dat was nu niet zo Maar daar staat voorlopig nog geen maat op. En ook niet zo verward dit. En daar hebben we het laatste nog net verzoen dit seizoen. Dus 14,52 pakt Noah Nou. dus daarmee de winst. Dus dat is heel erg mooi. Nog 2 vrezen, Timo van der Knaap en Arne Galema. Ik denk dat Arne Galema bij de senioren als eerste komt. En Ole Galema, ja, Die Nou mag, ja. die mag ik 4 om nog eens te helpen, hè? Al 2 mooie sprongen met de Sjen natuurlijk. De Ja. eerste
technisch iets minder mooi als de tweede. Dus als dat hem nou combineren kan, dan komen we wel eens een klappen krijgen. Dan kent je wel eens heel raar in dan. Noah deed dat dus al door weer even 20 centimeter. De wien is wat ontziekjen. Komt ze nou nog een beetje meer van achter en dan een beetje meer van zijden. Want je hebt zelf aan het zien dat we wat uitzoomen binnen dat de senioren het minste last hebben van de win, omdat die bij hem daar mooi begint. Ja. Ja, daar horen bij de scores beste lezers toch iets meer op de win als de senioren scores. Daar zie je ook weinig scheepsprongen naar rechts. Dus, De focus is er bij Arne Galema. Niet misstaan. Hij ziet in een soort trance. Is ijzersterk, had vaak een goede loop. Maar het gaat even om die insprong. Het gaat om die insprong. Kent hem uit de punt. hij loopt hem nou scheef. Net. Nou, had er nou net omheen draait, maar Ja, toch nog zoekende. Toch nog een beetje zoekende. Hij, ja, de commentator zei denk ik, het is wel het goede plakje, dat denk ik ook wel. Ja. De stok zit goed, het gevoel is wel goed. Timo van der Knaap bij de jongens. Kan die nog wat centimeters verseren? Timo van der Knaap. Timo. Hij hier niet correct 1566 en ik denk dat hij wat bij komt. Ja, maar ik krijg toch wel wat de hut, een beetje het koers nog. Zit echt nog meer in. Zo gaan we hier en daar nog wel wat speling bij wat jongens. En dan zit de derde ronde erop. Gaan we van de categorie Famkes, jongens en de eerste groep senioren dadelijk een tussenstand. Nog 1 ronde te goede. Ja, de stel die nog net niet helemaal aan toekomen. 15 meter 72. Ja, komt dus iets bij. Nou, eens even zien. Op 3/4 van het eerste blok. Dan hebben we het 3/4 hoorn van het eerste blok. En dan ben ik benieuwd. 15,72 voor Timo van der Knaap. Die pakt 10 centimeter. Nou, nogmaals, we koesteren de centimeters. Nou, 16 meter 70 is op dit skuit het verschil nog tussen Holland en Friesland. En als we dan Nartha die nog niks pakt had, Kijk, en Julia, die springt er dan is dit Ja, Julia van der Klei. Die pakt centimeters voor het Hollandse kamp. Stier op Alve 60 en die ligt het je toch nog wat meer te pakken. Ja, nou dit is ook wel de ronde waar ik verwacht dat het verschil gaat komen, zeker. Ja, Nou komen er, goed is de eerste sprongen. je zou nou ongeveer weten maten hè, met de stoksteken. Daar komt gewoon niks meer bij. Dat zijn gewoon hele verre sprongen. Dat gaat niet lukken. Dus die Friesen die zullen nu winst moeten pakken. Rutger en Jan Teren en Naut Brandsma. Zodat we dat verschil kunnen minimaliseren. Zo is het. Concentratie bij Ricardo Vaar. Die springt echt een fantastische wedstrijd. Ja, want die had al 2 keer zijn beste seizoensprestatie verbeteren. Maar als uitzitter een jongetje 87. Maar die zal dus in elk geval net een proto-winst hij wist nou de en, insprong. en nou dus helemaal geen winst meer. Maar kunnen we omzien op een uitstekend Ja, een keurige prestatie hè, van Holland. Jongetje 87 is een dikke vette plus. De middelste scores, daar staat nog Arjen Kastelein. Had al 15,85 noteerd. Zal dus echt 4 matten om daar nog wat bij te sprokkelen. 49 en maakt daardoor het verschil ook weer kleiner. Naar 87 centimeter. En Julia van der Klei bij de Famkes toch naar een dikke 12 meter. Dus die had wel wat Ja, erbij pakt. Ja, wat Nee. Arjen Kastelein springt er ook niks bij. Nee. Julia van der Klei springt 12,49, dus die pakt wel weer aardige afstand erbij. Alve Ja, 60. zeker. De hastenmeter er weer bij. Zo blijft hij staan op een overigens prima 15 meter en 85 centimeter. Voorlopig bloedt het licht en liet je de meeste buien wat om je heen te worden. Ja, niet knap. Dus we tellen uw zegeningen. Die blijven wat goed indringt. Ja, het is water, hè? Nou, volledig Frieske ronde. Bij de dames beginnen we met Marije Zorgdrager. Ja, die ziet niet correct heel Ja, dringend ja, ja. in die stok. 16 meter. Tolwie in, Sander gaat ze del zetten. Die had je al genoemd, nou, die kan er vaak, maar ik heb het nog niet opgeschreven.
We gaan dus kijken. Mireille Zorgdrager, ik een van de nieuwe gezichten in de eerste klasse. Nou, ook daar denk ik dat daar zeker nog. Ik al een persoonlijk record van oer de 14 meter. Zo net is al dreigend in de stad en ik gun haar. En nou, Ja, goeie loop. Nee, helpt ze krijg net. net. Nee. Nou, dan blijft hij staan op die tolve 21. Pakt dus wel roem 1,70 meter voor Friesland. Maar ik denk dat zij, ik hoopt en rekenen hier op toch Ja. een beetje meer. Want die 13 meter, die tikken ze geregeld aan. En de famkesklasse is dat de klasse, we hebben wel het grootste verschil hier verwacht. Ja, dat verschil is nu nog zo'n 80 centimeter. Rutger Piersma op de seniorenskans. In zijn focus. Santje 18, die zal toch graag een meter of 12 erbij gaan willen. Oh nee, Nee, oh nee. lang net. Nee. Nee, Rutger Piersma. Santje 98, nou ja, dat is redelijk natuurlijk als bijdrage, maar ja. Als je een PR had van 20,5 meter, Boek ze, dan komt je wel mijn idee heen en lijkt het me. ja, En helemaal dat je dat PR vorige week nog sprong, hè? schande. Helaas, nou ja, Helaas. hij dacht er net mijn zin. Laten we hopen dat als zijn collega's in de topklasse daar nog een draai aan kennen. De focus op Jasper Haanstra op de middelste skans bij de jongens. 15,38 del zetten. Ja, eigenlijk upcoming. Vorig jaar eruit reiken, maar een schouderblessure. Dat er net helemaal de groei erop maken. En dit hier zit er toch op in je stro. Dus wel een jongen met heel veel potentie. Maar echt nog een behoorlijke leercurve. Dus wel jongens waar ik persoonlijk wel van kan genieten. Ja, hij kwam eigenlijk alle keren wat de hut hoor, hè? Ja, elke keer wat te vlak. En dan komt er wat hangend in de stok. Ik zou iets meer aanzetten. Deze is volle beter. Oeh, ja. Rustig, rustig, rustig. Oeh, wat scheelt het? Ja, dat is nou precies de ervaring met wat krijgt door hier. Dat is, maar deze insprong weer gewoon net te vergelijken met de oren traaien te maken hier. Dat wie eigenlijk volle beter. Ja, volle heer, mooi rocht. Ja, en dan loopt ze hem stil. Spietig van hem. Jasper Haanstra, nou, hij noteert toch een keurige 15,38. Dus had wel degelijk zijn bijdrage leveren. En dan gaan we kijken naar de meisjes. Ja, zo hebben we eigenlijk altijd een beetje directe concurrenten weer. Ze altijd naar elkaar touwen natuurlijk. We hebben een Jasper naar een Arjen Kastelein. Sjoen had waarschijnlijk 15,84 van Arjen Kastelein en Jasper Haanstra 15,38. Nou ja, dan wordt dat verschil wat beperkt. Een heel meter keer maar. En zo bezochten we zelf eigenlijk altijd alles een beetje voor te strepen. Zie je voor de wedstrijd een directe concurrent uit en die mag in ieder geval verslaan. Ja. Natuurlijk een behoorlijk voor de Ja, je hebt bij de famkes dit kleer Isabel Overbeek. Ja, die had ik een mooie opbouw. Hè? 98, Tolve 97, Tretje 36. En die ken misschien wel naar die Tretje, naar die 14 meter daar. Hij zit wel heel mooi in de stok, ja? Nou, ik denk Ja, dat, daar komt wel wat dat bij. ze werf je erin, Er komt hè? wel wat bij, ja. woensdag dat ze die nu te pakken heeft. Maar zeker weten doe ik het niet. We wachten het even rustig af. In ieder geval prima optreden van haar in haar eerste tweekamp. Dan had Isabel Overbeek een En uitstekende hier. wedstrijd. Oeh, wat gebeurt hier? Wouter van Midden, wel stil. En lekker in de stok. Had natuurlijk al die 20-12 del zetten. Werf hier. Net de top van de polstok niet. Ik denk net dat er die 20-12 helpt. Kampioen zonder de top van de polstok te halen destijds. Als die hier recht over gaat. Maar springt een prima wedstrijd, hè? uit. En dan Ja, middelste score, Sander Kastelein. het zal denk ik geen verbetering zijn. Nee. Oh, Sander Kastelein. Zegt je zo'n 20. Kastelein. Ja, die hebben we nog even niet genoemd. Maar ik denk Had al 16,27. ja, dat is weer zoiets, denk ik. Ja. En haalde Springt er net heel volle bij. Komt onder wij even die sectie zo'n 20 del, denk ik. Ja, je kunt eigenlijk wat lopen. Op zich niet verkeerd natuurlijk voor ons dan. Maar het komt wel in de buurt van die 16,27. Isabel Overbeek, 13 meter 53, toch weer 17 centimeter erbij. Hoe staan we ervoor met de dames? Het verschil is Nou. niet heel groot. 27 centimeter. Ja, De vierde ronde begint al aardig naar de eind erin. Bij wie? Eerlijk is eerlijk, Jentje van Kammer nog een En de Hollanders rennen stiekem wel een beetje uit. meer sprong gemaakt. Al En we draaien vriezen op de scores. basis is niet helemaal zuiver. Sander Kastelein, 16 meter 32, toch weer die 5 centimeter. En Nou, daar had Sander die Sander Kastelein. Kastelein 19. weer wat centimetertjes sprokkelen. 16,32 nou. Het is correct weer 5 centimeter erbij. Ja.
En we nemen het eerder al, er is ooit een twakker beslist op 5 centimeter, dus ja. En jongetje 82 voor Wouter van Midden, die springt er gelukkig voor het Hollandse kamp niks bij. Nee, maar die Hier springt al- wel een prima wedstrijd. Ja, die had de beste twakkant sprong. Jente van Kamer ondertussen bij de Famkes op de Skons. Ja, die had echt nog net zien laten wat ze kent. Nee, halve 64, daar zijn ze echt net tevreden mee wezen. Dan worden heel erg graag. Jente van Kammen bouwt een serie op, maar het gaat natuurlijk met kleine beetjes. En hopelijk kan ze nog net één voorbij die 12 meter. Misschien had ze geluk dat de wien even wat inkakt. Haar Ja, de voor- vlaggen achteraan wapperjarig. Isabel pakt wel wat per centimeter met tredje 53. Dus die verbetert haar wel weer maar een per centimeter. Ja, Dus ja, we gaan ze bouwt het nog, op. we gaan ze nodig, Jente. Als we dat maar richting de 5 meter kunnen krijgen. Nou, terugzetten. Daar komt Loop eens Jente goed. aan. En de insprong is weer inderdaad een stuk beter. Nee, ik weet de win. Gaat nu uit de richting. Nee, Die zal net tevreden wezen over deze wedstrijd. Deze categorie had echt de pech dat ze eigenlijk aan de verkeerde kant van de baan zitten. Vierst bij de BMW. kan Jan Tieren nou? Jan Teren Teren Nauta Nauta. dan. Nou Jan gaat Teren het beter. Nauta. Kan die er nou wat bij springen? Ik denk het wel. Dit is volle battery hanteerde. Ik denk Die wel dat het stier op 1872. Ja, dit gaat richting jongetje, denk ik. En dan kan ik Jan Teren, in ieder geval voor hemzelf, redelijk tevreden zijn naar deze twakkamp. En Mats Stolz bij Lyons. Kan hij er dan nog wat bij springen? En wat kan Mats Stolzma? 16 meter staan. Oeh, wat Stolzma. Daar komt nu verder niet meer Oh, iets wat, bij. die zit wel heel mooi heeg, maar die keer de andere kant op, Ja. hè? Dit zit er weer in. Hij shot ook een beetje daar wat er heen gaat, steeds maar. Verder, wij kunnen hem verder niets kwalijk nemen. Tot nu toe weinig verbeteringen nog. Ja, alleen nog in het Hollandse kamp in de laatste ronde. Dus dat Ja. net echt meer de voorspelling die ik hier. Kunnen we nog wat verschil boeken bij Jurk. Nou, misschien Jan Teren Nauta, dat hij wat sprokkelt nog, maar... Ja, 19 meter 19 voor Jan. Nieuwentje meter nieuwentje. Nou, dan pakt hij er toch nog weer een mooi stukje bij. Toch nog weer even. Nou, Jan Teren bouwt hem toch mooi op. Ja, Dus prima wedstrijd. Jan Teren wil misschien ja op het ledscherm op het dak kan de mensen nog even zien hoe Mats Stolzma te wetter ging. Die ging voor de verhoring naar links, wilst als iedereen naar rechts gaat. Mats Stolzma noteerde toch een keurige 16,80. Dus had wel degelijk een prima bijdrage leveren aan deze twakkamp bij de jongens. 16 meter gaat. Ook al is het maar 17, dan pakken we daar ook nog weer even een meter. Maar de Hollanders staan voorlopig nog steeds ruim 100 meter voor op Friesland. Ja, wat deelnemers aan de Hollandse kant, waar ook nog wel iets winst te halen is misschien. Bij de meisjes. Jan Teren Nauta, zijn wedstrijd zit erop. Isabel Overbeek. Hij is klaar bij de senioren. In hun laatste sprong zich nog weer verbeterd hebben. Die zitten dus te knabbelen aan die Friese voorsprong daar. En daar zou Nikita van Dijk ook in kunnen meedoen. Want zij staat op 12 meter 31. En dat is, dat weet Nikita zelf ook, Ja. wel voor verbetering. Bonussprong dadelijk voor Daniel Kluistera. Want die jongetje 59, dat is zijn beste van het hele seizoen. En dan mag je er nog een keer. En dat moet 10 centimeter of 20 centimeter van CPR. Dus, Veel meer. En die ruikt ook. en ondertussen Nikita van Dijk. Ik denk dat er 2 tegelijk in. Ja, ik denk Nikita 2 eerst. tegelijk. Ja, die kan we bij. En Nikita had het meeste van de dom, denk ik. En Daniel Kluistera gaat weggehoord. Ja, springt een goede wedstrijd, ja. Ik denk net dat er hem 0 verbetert. Nee, en dat geldt ook voor Nikita hier op de voorgrond. Tolwien. Kluistera is de echte teamspringer en die had een wezenlijke bijdrage leveren aan de vastsprong voorlopig van Holland. Van ruim 100 meter op Friesland. Hoe? Ja, en als we op papier zeggen, dan weer Daniel Kluistera, de directe concurrent van Nark Brandsma. Ja, Dan zit er toch 9 meter 59 verschil tussen deze beide heren. kijk eens. Ferran Houdijk. Ja, die pakt ik meters, ja. 1644 stier er, maar dat gaat er omheen, denk Ja, ik. die doet een zandje. Iets meer tevredenheid uit nu. Het is een strijdertje hoor, het is een karakterspringer. En ik zou wel eens even in de holle zien willen van de man op de vierste batten. Nart Brandsma. Draaien wie het sprongen. Hij weet dat er Joert onderdeel is van het team. Dat je als ploeg afspraken maakt. In elk geval een afstanddeel zetten. Hij had dat als enige nog net in. Ja, hoe ga je dan deze sprong in, hè? 70 als ik het goed Ja, maar dat gaat nu nu. over de 4 meter heen gaat. Ja, vind ik heel moeilijk te zeggen. Had hij die hem om een 7 sprong te maken?
Of zussen we toch waarom dat er weiger duurt? Ik weet niet of hij had het zeker wel in hem, maar ik weet niet of ze zijn wel die overtuigingen gaat dat ze de stokzaandel kunnen zetten dat ze voor een C-sprong in kunnen. Bij de meisjes, die heb ik dan even. Ja, gewoon wij is naar het gewoon, maar haast met één hand kan hij niet met je meter springen, normaal sprutsen. Maar ja, dat moet de vorm er wel wijzen en die is er nog net. Nee. Hij won alleen nog de eerste wedstrijd in de Woetenpost, krijgt door een jongetje meter. Maar daarna had er eigenlijk ja, geen progressie maken. Nee. Maar goed, het is altijd de vraag of je net weer zo in die stad komt te zitten. Nog net te meisen. Ook daar nog wel die 14,5. Dus dit is een mooi moment naar Bransma. Zou niet verkeerd Voor een vierde sprong. Is nu inmiddels wel alweer opgelopen naar. Alles verder dan 16 meter is winst. Nou, hij kent er al een leidje. In het voordeel natuurlijk van de Hollanders. Ja, ondertussen had Nikita van Dijk er niks bijsprong, dus die bleef op die 12,31 staan. Nou, Naart. Die ontspanning erin. En vlammen in die laatste paar stappen. Daar moet het lezen, focus op die laatste stappen. Wilst Ferran Houdijk bij de jongens inderdaad centimeter 23 noteerde, dus daar is weer een steek biek aan. Jelske Terpstra. En Naart tegelijk. Naart waar weer het. Nee, lang net. Godverdikkie. Net eens in de buurt. Ja, hij baalt zelf in als een stekker. Maar dit zijn gevoelige meters. Want hij krijgt 16 meter achter zijn namen. Wilst zijn persoonlijke record oer de 21 en een hele meter leidt. Dus hoef ik jou net uit te lezen hoe dat viel. Toch een van de vaandeldragers van uw peloton, zo maar zeggen. Ja. Spietig, spietig. En dat betekent dat de oren nog meer een tosje erbij zetten moeten om het verschil in te rennen. Want het verschil is weer operhand tot oer de 8 meter. Ik ben benieuwd wat er op het boord komt voor Middelste kans, Jurgen de Jong. Ja, nou had er een beter. Draait er weer omheen, maar en keert nog wat vlug, hè? ja, het is te ongecontroleerd met Jurgen. Nee, pak denk net de meters die er hoog Jelske Terpstra pakt nog 1 centimeter. Tredje 44. En dat is spietig, want ze ziet er mooi dregend in. Want dat verschil, ja. Ja, hier staat aan heel hard moeten werken met de volgende groep om dit nog weer rug te breiden. Ja. Want een Arne Halema gaat natuurlijk geen meters meer winnen, maar een afstand van 20 meter trek je al in de boeken. Hij hoopt zelf van wel. Ja. En andere goede hoor je het, dan kent het nog wel. Ja, dat is weer. Maar dat moet een hele product goede kennen. 70 centimeter is in Fries voordeel. Wil Gemma van Oostrom. De tribune staat er gewoon toch lekker vult. Men had het paard van hier naar Zegveld. Bin nog wel wat plakjes oer. Ja, Zegveld is een van de jongste accommodaties in Nederland. Toch dat zo'n 2010 je pas een vaste accommodatie is. Ja, hele mooie, echte Hollandse opzet. Ze zijn begonnen met een aantal jeugdkansen, hoop jeugdleden die enthousiast maken. Toen de gemeente enthousiast maken, grote kansen deel zetten. Ja, en ondertussen het Nederlands record hier al opnemen. Ja. Dus dan ga je wel wat goed in. Dat dacht ik. Kijk, hier bloeit de jeugd geweldig. Protte Lidse schoonskes in de warpjes en dat werkt aanstekelijk. Ouders erbij, bestuurlijke warmje en zo groeit het tal leden ook hier in Utrecht en Zuid-Holland toch lekker terug. Vooral bij de jeugd. Nou, Sander van Vliet met zijn laatste sprong. Die had steen 18 meter 9. En die maakt dus aardig leppen om daar nog wat bij te krijgen. En dat slag het hem net. Dit hier net wel, Matten. Serieus net. Nee. Dat hele rare... Krijgt wel applaus. Want ja, de meesten willen ook wel een stukje acrobatiek zien. Maar de kracht is uit de sprong, hè? Ja, het is geen paaldans. Nee, het bloot wel 4 hebben. Dus ja. Ik denk dat er gewoon achter blijven weer dat er hem stil gaan hier. Ja, maar ja, dat kent net iedereen, hè? Dat is toch een keus. Ja, laten we dan even naar Harmen gaan. Want Harmen is wel zo'n stylist die dat wel kent. Harmen Bogaert. Nou,
Echt net. Hij Die bloot voor gelukkig voor u op 1842 steken. Ja, 4 uit de eerste. mag zijn 18 Meer dan een meter verder als de nummer 2. Ferran Houdijk, ook een Hollander dus. meter minder dan Ja, daar komt Timo van de Knaap nog, maar 1572 maar die doet dan nog wel wat bijspringen. Ik ken dat zo zeggen. En wat doet deze dame? Gemma van Oostrum. Ja, die stiert nog maar op tredje 28. En die zal daar nog wel wat bijspringen willen. Hoe ligt dit? Ik een misslagje op les. Ja, wat vrij hut hoor. En ik denk net dat hij persoonlijk tevreden is. Dus daarmee, Het is maar de vraag of hij er nog wat bij helpt bij die tredje 28. wel net winnen, maar in hun groep. Maar ze maakt het echt tot minimum. En dan kunnen we constateren dat het inderdaad zo bloedt dat tot nota de Famkesgroep de enige groep is van Friesland waar het enige winstelle is. Ja, maar ze pakte wel wat centimeters bij, dus dat is helemaal een heel iets gatje wijzen, lijkt het me. Ja, maar gelukkig mij nou de boer die mij nog een keer. Zou die pakken, zakt daar toch in het tweede gat. Ja, dan kun je je nog lelijk bezeren, maar dat lijkt mee te vallen. En Gem van Oostrom 1369. Ja, dan pakt ze toch nog wat centimeter. 69, tredje 69. Dus toch 40 centimeter erbij. Ja, een ronde bij de Famkes, weer van zo'n Famkes tot nota, al fjouwen zich toch nog verbeteren. Dus Ja, voor nou de boer, maar 1452 op papier en een PR van 1480, ben je wel mogelijkheden. zeker. Daar zie ik echt niet uit, want die had een prachtige opbouw. Ja, en Arne Galema natuurlijk op de eerste scores. Ja, Draaien goede sprongen, deel zetten. 21 weken 13. Zijn of die hem afsluiten kan, maar een dikke klapper. Dat kan wel allemaal natuurlijk ook. dat zou wel even een tikje werden, hè? En, Dat zou zeker een tikje wijzen. 13 en 1949. En zo net een sprong op drijving. Laat je toch wel zien dat je goed bezig bent. Arne Galema noteerde 20 tredje. De eerste van het seizoen voor hem. Dat nota, voort in zijn eerste sprong. Ook zijn Hier daarna nog 2 sprongen met 3 ging. nog een stuk werken, heel erg graag. Want het verschil is 8 En zit het erin, hier op de scores van Jacco de Groot. Al gaan we nog 7 meter. Het is Arne mooi. Galema Nee, deze helpt insprong het weer minder. net. Deze insprong weer iets roeg, jammer. Gaat dus te water. Spietig, maar kan meer dan tevreden wezen, want hij had met 20 tredje nog altijd de eerste sprong hier genoteerd van de hele wedstrijd. Ja, hij had gewoon revanche pakken voor het eerste twakamp. Het er eigenlijk hetzelfde die wat naar het duw doet. Timo van de Knaap middels scores. 15, Kent Timo van de Knaap. Ja, ja. Ja, scheef, behoorlijk scheef, ja. Zeker nog wat bij komen. Kom maar wat En bij. hij hier, Dit gaat dus 15-22, echt een mooie opbouw, maar ik denk dat er nog wat bij komt. net onder die. Maar jammer dat hij pakt weer terug de wind, dat er wat nog scheef gaat. Het klinkt meteen heel anders, hè? Ja. 7 meter. Dan ben ik benijd, ja. Nou ja, goed. Nou, Timo die mij tevreden wezen, oer zien, twakamp. Zit erin. Ja, vind ik ook. En als Noah dan Hier, ook nog 15-22 een, steen. flink uit kan. Maar gaat nou denk ik toch wel over de 16 meter. 16,08. 16,08. Pak dus Nou ja, toch weer 30 centimeter erbij. nog een 30 centimeter erbij. En als Noah nog boven zichzelf uit kan En dan staan, hebben we in deze ronde nog 1 sprong te goede. kunnen we misschien inderdaad nog onder die 8 Hier is 16,08 in het midden van het beeld, Timo van der Knaap. En anders is dan... En dan zie je ook dat het verschil op dit stuit 8 meter 10 is in het voordeel van Holland. Maar dat kan nog een beetje lichter worden eventueel. Als Noah de Boer bij de Famkes verder springt als 14,52. Ja, het zou mooi zijn dat hij God liet dan 8 meter meidje kan. Ja. De sprong van Timo van de Knaap, daar was hij al. Ja, we zitten nu Ja, op 8 meter. debutanten hier op dit grote podium. En noteerde al 2 dikke 14 meter sprong. Komt zo aan. Tenzij Noah er nog Ken wat daar Ja, nog mooi wat bij? erin. Is weg goed Ja, bezig. we liet het laatste slagje rennen, helaas. Nou gaat ze te hut hoor. Dus die zal blijven staan op Maar had hij 14 meter. status wel degelijk weer maken als kopvrouw van Ja. de vrouwje. En dat is toch knap in zijn eerste hier. Dat is naar de eerste klasse komt. Ja. Voort in de leiderstrui. Alle eetjes binnen op die richting. Dus ja, keurig die in. En zij zorgen er persoonlijk voor dat de Famkesgroep de enige groep is die het winst maken had ten opzichte van Holland. 30 centimeter verschil. Senioren tot nog toe en de jongensgroep. De jongensgroep die moest belezen aan, want die komen 4 meter tredje te kwad.
En de senioren, die komen zelfs 4 meter zo'n 20 tekort. De junioren en de beste Ja. senioren van de beide bonden. En dan is het kan dat er een senior tussen zit die de drompel aanstaan meenemen moet. Hè, Ja. want ja, daar ligt echt wel wat marge. Met deze wedstrijd. Yes. Dat betekent dat we overgaan naar 3 nieuwe categorieën. De famkes meidje plak voor de vrouwen. De jongens meidje plak voor de junioren. En de senioren die meidje plak voor de topklasse senioren. De vierste sprong onder nota van de wedstrijd is op namekaam van Arne Galema met die 20 meter tredje. Maar ja, zoals zijn, het gaat om het team. En het team van Holland steert jelwijs de wedstrijd voor met 8 meter en 10 centimeter. Poeh, dan maar aan een puzzelbad, want dan moet ze gemiddeld toch per persoon ten opzichte van haar directe concurrent wat centimetertjes waarom stellen. Ja, en in de volgende groepen kom ik net tenminste natuurlijk aan de Hollandse kant. Dus er moet wel degelijk wat gebeuren. Er komen nog wat kanonnen, hè? Ja, En wie het verleden hier nog zei dat vooral de vrouwelijksgroep van Friesland een protte oer hier. Bij Marit van der Wal en bijvoorbeeld Tessa Kramer. ja. Ja, diezelfde Tessa Kramer die is verhoezen en die leert van de Hollandse boom. En is nou misschien wel een sleutelfiguur in deze tweekamp. Dat zou maar zo wijzen kennen, ja. Alle kansen lezen even stil. Ik denk dat er hier en daar misschien ook even een Polske wisselen worden moet. De wedstrijd is de achterstand van Friesland op de Hollanders 8 meter en 10 centimeter. De Famkes die winnen in de plus 3 centimeter 40 is de Hollandse Famkes. Maar dan zitten natuurlijk de jongens die alle met 30 tekort. Dat is als ik jou met zo'n 20 tekort. Ja, dat die contract bij de senioren weer wat hoger uit. Dat verandert van jou een keer hier. Dan krijg je dan een van de derde 16 meter. Maar hoe het allemaal hier eigenlijk gezien in de wedstrijd. Maar de winnaar maar 20 meter en 30 centimeter. Bij de jongens daar won Harmen Boogaard met 18,42 en Maat Schals won met 16,82 de beste prijs. En dan Noah de Boer, de Famkes, die doen hier 14,50. De Famkes zitten in de plus, de jongens in de topklasse ja, in de min. Het is nog een hele zware strijd voor Friesland om te boeren. Wat laatste nog, de vrouwen topklasse, de junioren topklasse en de tweede part van de senioren topklasse. Maar het begin, de eerste helft om het samen te gebruiken in de voetbalterm is van de Hollanders. Dus 8 meter, 10 centimeter voor. Bij de pauze, hè? Ja, oké, dat kan snel, hè? Wij binnen hier even in afwachting van de wisseling van de wacht. De Famkes meidje plak dadelijk van de vrouwen. Famkes groep had prima presteerd. 30 centimeter winst boekt op de Hollandse concurrentie. Beste sprong kwam daar op naam van Noah de Boer. 14,52 meter. Bij de jongens, daar wie in de Hollanders duidelijk een maat te grut. Daar ging de winnende afstand naar Harmen Boogaard. Met 18,42 meter maar liefst. En de jongensgroep van Holland hier 4 meter tredje meer op papier als Friesland. En bij de seniorengroep, ook daar wien de Hollanders toch wel in de breedte sterker. De vierste sprong, die kwam op naam van Arne Galema, zijn vierste van het seizoen. Direct zijn eerste sprong 20 meter tredje. Maar de winst in die groep ging toch naar Holland. Want die winnen met een verschil van 4 meter 27. En dat betekent dat we de tweede ronde beginnen voor Friesland met een achterstand van 8 meter en 10 centimeter. En dat zullen dus de vrouwen, de junioren en de topklasse senioren beziekje moeten in te helpen. Nou, er is van alles mogelijk. Je moet verder springen als de drompel afstaan. Dat betekent dat de senioren verder moeten als 16 meter. Dat de dames verder moeten als 12 meter. En dat de junioren verder moeten als 15 meter om winst te boeken in dat schema. Ja, Holland had vanzelfs ook een paar mensen van buiten categorie. Wat te denken van Jaco de Groot. De man die hier het Nederlands record in handen had. Op deze battle liepte hij 22 meter 21.
Die docht nog mee. En daar zal Friesland zin op boksen matten. En bij de vrouwen hebben we vanzelfs uw vrouwrecordhoudster, Nederlands recordhoudster, Marit van der Wal. 18 meter nieuwtje is haar Nederlandse record. Haar grootste concurrenten die zo wel eens komen kennen uit kamp Holland. Van origine uit Friesland, want dat is natuurlijk Tessa Kramer. De regerend Nederlands kampioenen vliegen hier nog namens Friesland. Maar nou verhoezen en nou liepend voor de afdeling Vlist. En dus voor kamp Holland uitkomt, zij verbeteren dit seizoen haar persoonlijk record al naar centimeter 25. En als ze dat Joert weer presteert, ja, dan kan zij wel eens een voorname rol spelen in de winst voor Holland in deze tweekamp. Nou, wij rennen natuurlijk net op de zaken vooruit. We gaan heel even pauzeren en dadelijk zullen we los met deel 2 van de tweekamp tussen Holland en Friesland. Ik ben daar achter dat ding staan, ja. Dat ding, hè? Dat lijkt er om het konijn in beeld brengt. Moest je mee? Goed, hè? Mooi. Voor jou? Attentie, binnen nu en 2 minuten gaan we weer beginnen aan de wedstrijd. Tussen Jorine Baas, Harmen Timmerarens en Lucas van Eyck. Actie op de Schansen. Even zien, als even stil is, dan wij doen het altijd. Nou, dan moet er heel wat gebeuren. Hè? Met een net tegen. Dan kom ik in stakers in de baan. Nee, precies. De wedstrijdleider toetert. De toeter is los. Van mij. Hopelijk hier keer. Ik hoop net wel. En dan jaren we krijgt de toeter het start zijn van de wedstrijdleiding. En dat betekent dat we uiteindelijk zetten met het tweede blok. En in die Hollandse damesploeg, daar is Dat betekent op de eerste scones de vrouwen, de middelste batten de junioren en op de vierde batten de topklasse senioren. Wat natuurlijk een behoorlijke kwaliteitsinjectie is. Dus die Hollandse dames, daar verwachten we wel wat van vanmiddag. De junioren. Ze kunnen nog wat wisselen met afstanden, hè? Met Tessa. Ja, zeker. Ja. Hier is de eerste dame al. Jorine Baas. En die zit al heel heeg in de stok, maar die gaat ik heel Famke uit toch de heel 1 keer koers. Sarah terug gehad, maar die blesseert zich hier eventjes, want die springt hier in een snoeihut gat op de zijkant. Niet geweldig. Ja, en daar is het zo'n bed heel hut blijkbaar. Maar Dus ik hoop voor haar dat het mij valt, maar Sjuggen, je hebt precies waar het land is het gat waar de vrees begint te vrezen. Ja, daar is het bonken hut. Nou bent nog jonge famkes, dus Hele goede uit Maastricht. Toch laten we hopen voor haar dat het een beetje taf valt. Baas, maar ze zat wel met Ja, bij de senioren, daar staat klaar Lucas van Eyck. een triple Ik een jongeman met een persoonlijk record van 20 meter 96, dus die had wel degelijk potentie. Drie sprongen te gaan. Lucas. Zwaait zit er wat lekker in. schreeuwen, maar
Poeh. Maar dit komt op, ja, zo zeggen. Nee, gaat echt te vier uit koers. En mat dus kiezen voor zijn eigen veiligheid en gaat te wetter. Maar daar zie je het al aardig drie. Ook steeds 2 keer geen afstand, maar beide sprongen maar heel veel potentie. Hier bij de junioren. Harmen Timmerarens. Ja, te vlak. Nee, die begint voorzichtig. Hebben wat maatje, Wim. Harmen komt over de 15 meter. Ja, zoals zij is de eerste 2 sprongen van Jorien en Lucas. Ja, die hoeven samen maar 1 keer hoog toe te gaan natuurlijk. En dan staan ze er weer heel los voor. Senioren blijft natuurlijk op 16 meter. Ja, Jan Terenauta, die is klaar. 12, Die zijn wedstrijd ziet in het eerste blok. 15 in plaats van Presteerde naar behoren, kunnen we zeggen, met 9 meter 9. Zo komt inderdaad Harmen Timmer. Hij zit mij ondacht te zien wat zijn collega's er eigenlijk van aanbrengen. Want we krijgen nu een Frieske ronde met bij de vrouwen. Hanneke Westert dadelijk, die staat denk ik. Hanneke Westert is op het lijst deze Frieske ploeg, want ze wie ijs 5e in het klassement. Maar omdat Femke Rispens van Griepsjerk sinds mast is zij tahekken onder de list. Ja, en dit is wel een dame die een persoonlijk record had van centimeter en 63 centimeter. En wat kan Hanneke Westert jaren? Nou, ze begint redelijk. Ja, begint stabiel. Wat heurt de woord, maar dat jouwt net. 2 meter voor de Friesen. En had je weten dat de drompel bij de vrouwen leidt op die 12 meter, Ja. Pak ze dan pak ze zo 2 meter weer aan. Ja, Harmen Timmerarens, 1544 bij de junioren, pakte 40 centimeter voor het Hollandse kamp. Zodat je Nou ja. je sprongen op kan bouwen, geef door aan je clubgenoten waar de start gezet kan worden. Zodat je van elkaar weet van hé, die stad moet hier even wat verder of juist wat dichterbij. En dan Riemen Dirk Krol bij de junioren De laatste wedstrijd. en Freek Kramer bij de senioren. Even zien waar Riemen Dirk zal eerst wel komen. Dat is lekker. Ik denk het wel. Riemen Dirk Krol krijgt zijn persoonlijk record. Betere. Ja, grote sterke vent, zit goed in de stok, dit ja, ziet zit er heel prima goed in uit. de stok. Ja, Riemen dit Dirk kan een Krol. persoonlijk record worden. Je ziet mij toch wel even een heleboel op te wachten. Krol. Redelijk recht zoals ik het Prachtig. Echt mooi rechtdoor. En Freek Kramer. Kramer. Ken die in In dit de geval topklasse. bij? Zit echt goed in de stok. Heinz is lekker recht. Gaat wat te snel, maar ook meteen hier naar een Riemer Dirk Krol geeft Net dit zes. richting een persoonlijk record. Dit doet de burger moet, hè? Ik heb geen idee. Riemen Dirk Krol mag het allemaal op elkaar, een nieuw persoonlijk record. Ja. 44. Meter 44, een fantastisch begin van Riemer Dirk Krol. Er zit al veel meer in, want ik denk... Ja, en als je een persoonlijk record springt, doe je het sowieso goed, Bart, hè? Dan haast je het al boven kunnen presteren. Hè. Dus, Ja, super. En het verschil is inmiddels al naar 1,68 meter. Dit gaat echt goed. En we zijn inderdaad weer bij. 1,68 meter is het verschil nog maar. Maar ja, dan vergeten we wel een beetje de eerste 2 sprongen van de Hollanders natuurlijk, die geen afstandel zetten. Jongen, jongen. En Freek Hanneke Westert noteerde toch een keurige 14,42. Nou ja, en dit is een jongetje 44 van Riemer Dirk. ook Hanneke Westert dus. Dat haakt erin. Ja, en Freek sparkelt echt centimeters. 44 centimeter. Ja. En als ik het goed jaar, Freek Kramer leert 8 meter tolven. Steert Friesland nou voor met 44 centimeter. Ja, dan gaan we in 6 sprongen in 1 keer 8 meter goed maken. Dat is wel heel bijzonder. En ik wilde net heel door beginnen, maar wat als? Ja, laten we er maar op houden, je zult zelf ook wel weten. Ja. Goh, zo hut kan het achterover gaan. In 3 sprongen wordt 8 meter goed maken. Maar Ja, dat kan natuurlijk gewoon zo maken, hè? Maar ondertussen zien we Fabienne Overbeek hier landen en die landt ook op de 3 meterlinie. Dus die pakt weer een meter weer om. Ja, dat weet ik Nou weet ik niet eens. Nou, we kennen deze Friesland hard voorstien in de tweede ronde. Ja, maar had ik dan ook zien wat er nou op een score staat in de vorm van een Jacco de Groot, begin ik toch wel langzaam weer een beetje te bibberen. Is nu weer prima op de weg terug. En hij won ook woensdag hier de Middelste score is Guus Hoogland. vorm er weer aan zit te komen. En dan
de wedstrijd leiden jippen. En dat is echt het mooie om die tweekamp. Het kan in 1 ronde compleet op een kop zetten. Guus Hoogland. Nee, Te die- bot uit koers, ja. Ja. Te bot uit koers. Zit wel mooi op hechten, maar... Ja, dan ben ik wel heel erg benieuwd hoe Jacco hier even kent. Ja, Jacco de Groot staat klaar. De man die hier skiernis kreun. 2000 12 augustus. Hij leeft het 22 meter en 21 centimeter. En daar is nooit weer één oorheen gekomen. Nee, klinkt heel veel voort, maar voor het hier toch echt weer 22 meter. 22 16. Dus hij kent nog steeds. Ek Jacco. En Jacco is intussen 39 jaar denk Ja. ik. Die richting, want hij heeft een peri jongere dij. Maar hij kent nog steeds. Een legende al bij het leven. Maar als de laatste wedstrijden van Holland besjoest, ja, dan is het net meer vanzelfsprekend dat hij wint. Het is zelfs net meer vanzelfsprekend dat hij de finale helpt. Nee, dat is weer ak hier wat ouder, wat blessures, Achillespeesjes, hamstrings, een beetje dezelfde die ik wel herken steeds. Maar wel had hij de eerste afstand van het hele seizoen. Ja, 2084. Dat is 1 centimeter verder dan Sietse Bokma. En ik verdenk hem ervan dat het Joert ook wel eens 4 gaan kan. Jongen die de stoks afgeschreven 4 had, dus Nou, daar gaat er al. ja. Wel een dikke jongetje meter en als juist op welke manier, hoe makkelijk. Hij gaat echt naar de raket over. Ja, maar En ja, hier hij Femke hij Brouwer. kiest wel voor de opbouw. Femke Brouwer. Femke zit er net lekker in. Van tevoren afzetten, Jildal. Evenals puntje. Get nog wat te hut, Femke Brouwer. Maar ik ben er bang voor dat we onze voorsprong weer kwijt zijn. Ja, Maar deze helemaal afstand kwijt. van Jacco erbij. Jongetje meter, die pakt 3 meter in één keer erbij. Wel richting een 12 meter notering hoor. Fabienne Overbeek bij de vrouwen noteerde al 386. Nou, Guus Hoogland noteert niks, want die sprong boeten de sector. Maar Jacco de Groot, 13 meter 50. Njontje 50. Nou, huppakee. En dan is het verschil weer haast 5 meter in het voordeel van Holland. Dan gaan we kijken naar. Zo hut kan het gaan. We hebben Nou, daar staat Tevens Hopma. 4 Ja, die man is echt in vorm. Want die wist al 2 wedstrijden te winnen als mixklosser. 2 keer met 20 meter 39. Nou, dat is wel een afstand waar er hier eerst voor teken is. Ja, dat ben meters die tellen. En ondertussen zit Rutger Haanstra klaar bij de junioren. Een jongen die de vorm ik nog net helemaal had, maar wordt gigantisch 4 keer natuurlijk. Absoluut. Brouwer 12, 91. Pakt toch weer 91 centimeter. Van Rutger Haanstra kwam Hij zet in Zet 11 er goed in. El. Ja. prima. Ja, keurig. Ja, dit ben mooi afstand. Wel heel iets raar stapje op het eind van de loop, maar toch komt er mooi in de stok. Daar ligt dat gele balletje op. Gaat hij ook hier naar. Heel goed begin van Ja, deze man. keurig. Rutger Haanstra, Mooi gedaan. die het echt een persoonlijk record had van oer de 20 en een hele meter. En tol weer 90 voor Femke Brouwer, dus die pakt dan weer 91 centimeter. En we hebben natuurlijk Tevens Hopma. Hebben we staan bij de senioren topklasse. Was even En ik verbeeld me dat de win een de licht win beetje gaat eruit. tel lezen gaat, dat hij er een beetje uit gaat en dat kan wel eens een gunstig effect ha. En ook gepromoveerd naar de heren topklasse. Ja, Nu, wat is het antwoord van wist al Tevens 2 Hopma. titels te pakken dit seizoen. Ik ben Tevens gefocust Hopma, op de maar dat dames, maar ik ben wel benieuwd naar Tevens. Seniorenskans. 2 keer tot 2039. ik ben benieuwd waar het eerst gaat, want bij de vrouwen staat Demi Grootheden klaar. Ja, die gaat eerst. Is die basissprong ook neergezet. Baby Grootheden zit goed in de pol. En Tevens Hopma gaat ook. Op achtergrond. Tevens Hopma. Wat Tevens gaat had hem Hopma? goed. Oh, die misslag. misslag. Wat jammer, maar nog steeds. Wel even een wissel. Die Ja, zal echt twee dikke mislagen voor Tevens. 2 dikke mislagen, maar toch goed 18 meter. smoor in, want hier hier echt volle meer inzetten. Het woorden uit die we niet goed horen. Wim. Ja. Hè? Dat is toch- Ja, eigenlijk hetzelfde beetje wat aan hè, hier. Ja, wel, dat verstaan jullie Misschien toch eerste wel. sprong. Hè? Maar het was meer dat hij zijn vrouwen die zulke soort woorden. Dus dat valt er allemaal rustig mee. Tevens Hopma. De feiten aan. 39 hier in Tusken. Bij de 16 meter. De handen met zijn 12 of 3 jeugd. Zo'n Friso rent het nijsten. Het Friese kamp. Nee, hij weet waar de stok steken in, maar hij zal toch nog wel eens even nadenken over die 2 rare misslagjes. Ja, Want dit kost hem zo'n meter over meter, denk ik. Die winnen allebei net mooi. Haanstra 18 meter 40. Nou, 18,40 meter kunnen we voor junior Rutger Haanstra noteren. 30. Dat is prima.
voor een eerste sprong. Want we staan nu 2,24 meter staan we voor Rick. 14 meter 32 voor Demi Groothedde. Die pakt dan weer een heel stuk voor de dames. Ik pak alles mee, hè? Ja, Tevens Hopman noteert toch nog 18,84. Ja, maar die weet echt wel dat er meer in zit, Joert. Maar die rijken meer dan een meter klikken. Ja, de eerste ronde gewoon afmaken. Maar goed, het verschil was natuurlijk wel dik. Mark van der Horst bij de junioren. Weer anders kan. Kijk, een jongen waar echt wel proteïne zit. Ja, zeker. Met een De PR van 2088, dus voor zijn doen. onderschat dit net. Wordt nou heel hard hoor, maar ik zie toch dat hij dan met een mooie uitspraak nog best een heel eind kan komen. Hollandse wedstrijden regelmatig over de 19 meter. Ja, de tussenstand die vleend in van achterstaan naar voorsprong naar weer een achterstaan. Nodig om in vorm te komen. Het zou leuk zijn als Op dit stuit nog maar 8 centimeter voorsprong voor Holland. op een woensdag Maar ik mis nog een paar afstand. met 20 meter en 59. En we zitten natuurlijk nog maar in de eerste ronde van dit tweede blok. Ja, Er komen 4 rondes. En daarbij ik opvalt dat alleen de Hollanders de weersprong maken gaan. Ja. Dus die geen afstanddel zetten gaan. En alle Friesen al wel. Ja, dat is natuurlijk Ja. een heerlijke. En ja, Maar we gaan er ook vanuit dat de eerste afstand waarschijnlijk in de tweede en de vierde ronde komen. Ja. dat dat natuurlijk straks nog een stuk verder zal gaan. Maar wij krijgen nu weer zijn Broekstra. En die heeft de smaak ook weer helemaal te pakken. Ziet ook wat Rutger en Riemen Durk hebben gedaan. Dus, daar wil Erwin ik Temmeraars bij de graag senioren. natuurlijk. Een beetje, Die zakketek. doekt er wat in. Gaat echt toch wel richting 18 meter. Ja. Ja, pak wel wat Pak wel metertjes, wat, maar net wat er wil. nee, en ik net wat er Sigrid kind. hier op de voorgrond bij de dames. Ja, Sigrid Bokma. Door de week natuurlijk in het land. Toch echt een Frieske dame. Zit er goed in! Sigrid zit er goed in! Wat gebeurt hier met Sigrid Bokma? Ja, keurig begin je, hè? Hele netjes eveningssprong van Sigrid Bokma. Ja, ik moet zeggen, de Bokma's hebben in Holland. Dit ik richting die 14 heel. Dat ze een vrij waardevolle Had echt een PR achter haar namen staan van Sontje 08, dus die ken echt wel wat. Nou, Sigrid laat het ook wel weer zien. Ja, mooi werk vind je. Dan ben ik benieuwd naar Wisse. Wisse is in concentratie. Ja, Wisse Broekstra, want natuurlijk wel. Ja, daar hoef ik niks over te bij Wisse is het soms heel vier en soms is het heel mis. Ja, maar het komt er langzaam weer om bij je. Mooi. We zullen zien. Ja. Hier komt het Wisse Broekstra. Komt er niet heel erg lekker in, maar weet wel snel klimmen. Matte Hut. Toch mooi daar voorbij die Nou, 15 eerste meter, sprongje. te gaan. En pakt in ieder geval winst. Kijk, en hij loopt zo even langs. Ken de stokaars misschien wat verder. Wat tips, wat coachingsdingetjes. En dan gaat dat. Doe best een coach, dus we komen nu eerst maar even met hem. 3 en 4. 1462 voor Sigrid Bokma. Nou, Sigrid Bokma noteert voorlopig bij de vrouwen de eerste afstand 14 meter 62. En dat weer een heel creëze eveningssprong hè, van Sigrid Bokma. Dat betekent dat de Frieske vrouwen voorlopig een voorsprong hebben op de Hollandse dames van 1 meter 70. De junioren lezen zelfs 5 meter voor op hun concurrenten. Maar dat had alles te krijgen zelf met het fantastische persoonlijke record van Riemer Durk Krol. 19 meter 44. Wils Wisse Broekstra, iepunt mij 16:33. Nou, dat is een behouden beginsje. Bart, wat maakt hij de tweede sprong was dan? Als hij een insprong meer aan maakt, hij zei ik kon te hard door, maar dat komt dat hij schopt zijn voet naar beneden. En als hij een insprong, dus de voet rond was, dan loekt hij weer stil op het derde punt. Als het iets meer macht op de stok. Maar een goed begin voor hem. Vertrouwen in de loop. Nou, dat is toch altijd even wennen op een nieuwe kans. Ja. Ondertussen Bouke de Jong bij de senioren in zijn concentratie. Ja, dat is de man die het verraste in Burgum jij dit hier. Met dat prachtige nieuwe persoonlijke record van 2069. Sterke klimmer altijd. Maar wel een derde punt. Slechte en dat helpt loop. er lang net. Hiervoor schrikken we even wat. Daar stapt een van de dames Oeders Ja, Contessa. Tessa Stapt Kramer. volledig door de skala in. Die sprong hebben we helemaal mist, maar die stapte volledig over de batten heen. Hè? En dat is voor Tessa Kramer natuurlijk een striem in het begin.
was het ook even schrik. Ja, dit is Tessa is een vrouw die het echt van haar loop hammert. En als dan in één keer zag volledig er doorheen stapst. Dan kun je als golfhouder ook niet helemaal vol zijn dan. Nee, dat klopt. Zo snel ging het. Touw is echt van de pols, zoals ik. Nou, Bouke die rent waarom. Die Kampioen bij de junioren. Ja, bij de jongens. Hidde van Dam Van Dam. Een lekkere sprong maar. springt echt makkelijk, hè? Ja, Nederlands kampioen, hè? 2084 achter zijn namen staan. Nou, dat is de vierste sprong van Jacob van dit seizoen. Dan houden we ons vast. Echt heel makkelijk. Ja, grote sterke kerel. En hadden we dan ook grote sterke kerels hadden, dan zit Reinier hier overbeek bij de senioren zijn stok te zetten. Eerste hier senior. Die Ja. vrienden hier ook nog junior. Ja, maar Die natuurlijk sprong al. toen al geregeld de hele senioren naar huis. Supertalent, hè? Ja, een koning. Echt een koning in omgaan met druk en met klasse. Dat is echt juist hoe hij soms grote wedstrijden kon beslissen. Terwijl er 4 op achterstand zijn hier in zo'n, nou, die hadden al in de broek boesten. Ik geloof dat ik hem verleden die er interviewd had. Dat het zijn eerste NK weer, dat hem net won. Ja, nou, dat loopt voort. Dat Waar loopt het voort was, voor hè? deze jongen. Ja. Op een paar centimeter. Ja. Want Hidde van Dam waren toen Nederlands kampioen. Vaak ook al in de voorronde. Maar die jongen die is onverslaanbaar hard. En nou eerst hier senior. En dan zit er ook gewoon in de giel. In de leiderstrui. Dus in de leiderstrui. Ja. Dus Ja. niks gewinnen, gewoon bam. Ja, nee, maar ja. Deze jongen hoeft natuurlijk niks te verhoren. Dan liepen 4 springers voor het hier. Toen won er ook regelmatig wedstrijden van de senioren. Dus, Ja. Hidde van Dam noteert 38 bij de junioren. En dan Reinier Overbeek. Het fenomeen. Hoe begint hij? Oh, Sjorres. Och, ja, die iepen gewoon echt direct mij 20 meter. Tenminste, dat dat balsje goed lijkt. Ja, En ik heel makkelijk. ja. Ja, en dat brengt dus bij de Frieske troef, bij Marit van der Walven zelfs. Want die stiert klaar in de Frieske trui. Corneille. En 8 meter 30 voor Hidde van Dam. Pakt echt dikke meters, ja, voor het Hollandse kant. Deze dame die maakt het voor Friesland aan, van de vrouwen. Ja, zeker weten. Is de enige vrouw op deze eerdbal die het ooit verder dan 18 meter west is. Ja, goeie loop, mooie insprong. En een metersmeidje. Nou, Ah, dit ben Iepeningen. begint rustig, maar Dus is het wat nou moeilijk. al duidelijk de fieste. Gaat al richting die 15 meter. Eigen net vrij, klaar door het zandbed. Redelijk goed te doen. Is ontevreden, dat jet ik zag. Volgens mij is het meer omdat het zandbed eigen wat hut. Daar klaagt het zo volgens mij. Maar het is natuurlijk Germ Terpstra. Junioren, Germ Terpstra. Zit er mooi in! Oeh, ek een misslagje, maar hij kent Ja, hij nog. wordt aardig Stop de skeef, heli hè? en die gaat er. En die gaat ik richting die 9 meter. Ja, dit is keurig netjes. Hij valt een beetje achteruit met de jermtakken en Komt Get vandaan wat dat het het een koers. scapegoat, denk ik. Dat er Ja. daarom wat achteruit valt. dat kost hem toch gauw een hele meter. Eigenlijk ook altijd wel Maar- neerzet. Ja, keurig. En een misslag onderwijs en dan nog in topke, maar 10 meter gaat. nou Germ, zelfde Netjes, sprong en jongen. dan jocht. Hè? Beetje onprutsen, zei het er zelf, ja. Nou, lekker begin ek van Germ Terpstra, want dit is natuurlijk van het zelfvertrouwen. wel Ja, lekker. deze is heel mooi. En dan hebben we, denk ik, nog één Frieske springer te gaan. En dat is senior Sietse Bokma. Jongetje 22 voor Germ, ja. Die pakt dikke meters. Keurige afstand toch voor Germ Terpstra. Goeie eerste ronde voor de Frieske junioren. Wiels Reinier Overbeek, 94 genoteerd. Dus krijgt 20 meter Nou, nog. dat valt me dan met jou. Dan is het verschil in één keer weer opgelopen tot 8 meter voor het Hollandse kamp. Inmiddels is dat nu weer rechtgezet. Nou, Marit van der Waal noteert 14,90 meter. Dat is inderdaad op dit stuit de vierste afsprong bij de vrouwen. Maar die zult toch zeker naar 16 centimeter touwen. Ja, dat willen we toch nog graag een beetje meer meters hebben. En dit is ook een apart verhaal. Sietse Bokma, vliegen hier in de Twakamp in het Heidenskip, leepte hij een persoonlijk record. 21 meter tredje. Senioren Friesland is het toch wel heel erg. En hij had wel wat met Twakamp. Heel dicht bij elkaar. Dat leidt hem wel. Hij mist de insprong, maar hij pakt hem op, hè. Hij pakt hem op, hè. En hij begint weer aardig met Hij Jim. begint wel met 20 meter.
Ja, hij zei het verleden jaar, hij had het verleden jaar net één wedstrijd won. Uit zijn twakamp, maar ja, dat telt net als wedstrijd. Nee. Daar heb je er zijn PR. En hij had al regelmatig de beste Frieswest van de twakamp. Ja. Dus wat dat is, ik weet het net. Het leidt hem. En dat bewijst er je, want dit soort dan toch weer in de Ja, deze is leek het meer verder als die van Arne. 20 meter 10. 20 meter 10. Keurig net. Achter Arne Galema met die 20 tredje. Maar wat een begin. Maar dan haast in ieder geval wel wat challenge. Ja. En dat betekent Dus dan ook weer het dat wij alle leppers één keer in actie zien hebben. aan de leiding met 3 meter 14. En dat is toch ongelooflijk dat Friesland nou gewoon 3 meter 14 voorstelt. Ja, dan gaan we op een ronde haast 12 meter goed maken. Nou moet ik er wel bij zeggen, er binnen per exceptioneel 4 sprongen Ja. bij. Dus voor die mensen is het natuurlijk nog wel heel moeilijk om nog meer mee te Ja, halen. maar er ben echt nog een aantal die gaan nog wel wat ruimte in hun ontwikkeling. Saus en Wissen en dat soort jongens, ja, die kunnen echt nog wel wat meters erbij springen. Maar ik vind dit een hoopvolle eerste ronde. Nou, we beginnen weer bovenop de lijst met Jorine Baas en die gaat nou te wetter. Wederom weer. Eerste sprong boeten de sector, nou te wetter, dus die noteert nog geen centimeters voor Holland. Harmen Timmeraars bij de junioren. 45 gaat er staan. Nou, daar maat volle meer bij kennen voor hem. Oeh, mist de insprong, maar bloot was staan. Oeh, en die gaat uit koers. Ja, pakt een paar meter, ja. Die zal hem verbeteren, Ja, want zal net tevreden wezen. Dat zie je zijn reactie. 19 meter, Riemen Durk al 19 meter, daar zal niet meer heel veel nog meer bij komen. goh, En dus dat is dan weer een nou Verschadel, je hebt eens laten zien dat het Joort Wol kenbaar. Ja, zeker weten. Ja, dat is vaak zo. Onder dat hoofdstuk valt het wel. En daar valt bij Intussen 22 meter sprong. te pakken. Maar goed, En beide opmerkelijk nog op naam Treien, van hè? de Friezen. Wouter van Midden hier 20 meter. Oh, sorry, 20 treien platen. al zelfs. Ja. Ja. top springen. Ja. En we hebben natuurlijk Tessa Kramer die te water ging. Maar de 12 Viersen, 17 meter eruit. toch toch 12 Friezen. Ja, En dat, ja. dat verrast me op een Nou ja, prettige zo- manier. Zo'n de laatste wedstrijden weer de senioren. Ja, is dit zeer positief. Begint wat op te bouwen. Een dikke halve meter. En Lucas van Eyck op de eerste batter bij de topklassers. Ja, die begon met een wiertsprong. Dus die kan nou natuurlijk in één klap weer een paar meter waarom winnen. Naar de plaat even. Wat zei je? Harmen Timmeraars 16-0 treien, die verbetert hem mijn hele meter. Lucas van Eyck. Krijg wie het? Ja, daar komt Lucas aan. Had ik een PR van haast 21 meter, dus die Oeh, dit ziet er echt beter uit. aardig uit koers. Maar we pakken er een centimeter van. betekent dat je scheep gaat naar links. Ja. Maar een hele verbetering. Maar nog altijd 2,5 meter voorsprong nog voor Friesland. En Hanneke Westert nou. Oeh, Ik Deksel, zou nog Hanneke wel wat Wester. pakken kennen. 16 meter. Hanneke Wester die dus via de achterdoor toch nog meedoen mij onder de twakamp. De vrouw die het vliegen hier net te verslaan weer. En zulke record. Het Nederlands record voor Famkes op haar naam schreeuwen met centimeter 63. Ja, en dit hier maakt ze eigenlijk nog wat op gang komen. Ja, het is ook even wennen, hè, na je klasse. Nou zit ze er wel mooi in, maar Oeh, en nou had ze hij laat correcte dit vier. net. Helaas. Nee, noteerde toch in de eerste ronde al 4:42. Nou, dat is een aardig begin. Dus Ja, ze is er zelf net zo denken, denk ik. Nee, maar dat ken ik verder vanzelf. En Riemen Durk had ondertussen de stok gezet. Nou ja, met zijn dik persoonlijke record, jongetje 44, zien daar al slagen natuurlijk. Dus die kan 3 keer vlammen, joh. Als die nou nog een PR springt. Ja, Ja, doe maar kist, zit de laatste weekend er wel lekker in. Hè? Het Heidenskip ook al een mooi PR natuurlijk. dat ze net zo Lange, grutte, sterke vent. Maar ja, nee, nou zit er correct de 4. Maar dit is precies wat hij mij doen. Hij mij gokken. dat snappen. Lucas van Eyck Ja. komt tot een keurige 18 meter. 12 Bluwt steen op 44, dat prachtige persoonlijke record. meter. In Holland. Ja, en dan is het verschil bij Holland nog maar 43 centimeter. Nog wel in het voordeel van Friesland, maar Sprong moet maken. dat om, ken in eerste sprong Ja. verloor je. de balans te herstellen. Ondertussen op de andere schansen ook wat te zien weer. Fabienne Overbeek begon met een kleine 14 meter en wil dat maar wat. Lucas van Eyck kwam daar 18 meter tolven. Vanavond zag ik haar Exact like vier als Freya Kramer. presteren, zag het technisch. Die nou dadelijk naar hem Is komt. die gelijk als directe concurrent. Ze verbeterde ook In het onderlinge duel staan die precies gelijk. Nou ja, gelukkig is Freya Kramer mij nog 3 keer. Ja, Dus die kent daar wat aan. Daarmee werd ze derde uiteindelijk.
Ja, Freek Kramer, ik een jongen toch met een persoonlijk record van 2079. Ja, zit krijg goed in de stok, hè? Ja. Ik zag hem dit seizoen er nog net echt vaak inzetten, jongen. Dus dat jou wel vertrouwen. Alleen de wedstrijd van Burgum had er toen heel Oké, goed sprong. ja, die had ik mist, mag ik heel eerlijk bekennen. Dus, Maar toen we in de 12 oren die nog verder sprong, Bouke de Jong en Isbrand Galema. Ja. 2069 en 2068, maar dan Hier zie je komt het er echt al. achter. Freek Kramer. Zet er mooi in. Dit liep het beter. Dit liep het een stuk beter. En ja, en 20 meter. Jongen. Dit zou mooi zijn, want dan pakte er gewoon 2 meter bij. Die topklassers die binnen tergt op een of andere manier. Ja. En dan kan zelfs grote naam als Jacco dat verschil natuurlijk net alleen nog mee zien. Dus, Nou ja, maar als deze jongens al 20 meter springen, Ja, daar dan is maakt net- hij al 22 wel een verschil, meidje. Ja. Voor Frederik Kramer. En die doet Dus voorlopig de complimenten aan de senioren. Fabian Overbeek bij de vrouwen. Ja. Zet er nou beter in. Begang met Trek trekje je meter. 80 en gaat nou richting Je die doet die 40 40 meter. meter. Ja. Oeh, dat is een klapper. ook even een Fabienne Overbeek. Het zusje van nuttig is. haar grote broer Reinier Overbeek. Jongetje 84 voor Freek Kramer. Guus Hoogland, maar nu trekt het nog wel aardig. Zo, Ja, de landing van Guus Hoogland. Eerste sprong boeten de sector en nou echt een dikke. Ja, die Dikke pakt dikke 8 meter. meters. Die pakt de dikke meters. Dus het klassement gaat weer oer de kop. En wederom bij de touw van de stok halen. Dat is een dingetje wat ik al meerdere keren zien had. Dus Eigenaardig. zullen we toch misschien eens even naar Sjem hadden. 98. Gaat voorbij aan Mark. Het is een soort beveiligingssysteem dat het touw vast zit onder skans en men zit toch in de stok dat het touw in ieder geval losspringt van de stok. Ja. Alleen nog ja, gedurende de jaren worden die dingen kennelijk wat lammer. En nou springen ze er telkens aan. Ja, dat zwaar het wel voor vertraging. Wat je dan maakt zijn jongen dat, rent weer waarom bij die stok. Ja, dat is onhandig, maar dat moet weer oer de skansen heen. Dat kost al een tijd. Het kost al je tijd, ja. Ja, en dus kan Femke Brouwer wel even wachten. Inmiddels staat de post ook voor Jaco de Nou, nieuwtje 84 dus konden we noteren voor Freek Kramer daar. Dat is een prima afstand. Nou ja, 14,98 voor Fabian Overbeek. Ja, daarmee Pak direct weer een is meter er bij. verder als Marit van der Wal. Ja. En maakt het er een beste klapper in die vrouwensgroep. Ja, en Guus Hoogland die springt natuurlijk bij de junioren gigantisch zijn erbij. Krijgt boeten de sector. En nou 1836. 18,36, ja, springt de trein hele meter bij. En dat betekent dat Holland nou weer roem 2 meter voorstelt. Ja, het Hier kan komt nou Jaco de per Groot. ronde kan het verhoren. Wat kan Jaco de Groot? Ja, Ken Jaco de Groot? nee, nou gaat het een bot in koers, denk ik. Corrigeert nog redelijk. Wordt weer Sprong een krijgt hege 50. nieuwtje. Dat gaat er nou net, gaat de krijgt toch voorbij, denk ik. Hij wint geen meters. Nee. Het zal bij Jacco nog om centimeters gaan. Maar goed, 2 keer oor een nieuwtje in heel is natuurlijk een prima opbouw. Ja, dat is exact. En het weer al lang geen perfecte sprong. Hij moest ervan werken. Nou, dat betekent dat we weer 3 Friesen klaarstaan hebben op de 3 skansen. Ja, Femke Brouwers bij de vrouwen staat al klaar. 12 en 90 als vorige afstand. Nou, die zal er graag een beetje bij springen. Begon ze net rustig aan, ging wat te snel. Ja, had er al opgeschroefd naar 1585. Dus Tussen aanhalingstekens. Jongetje 70 voor Jacco de Groot, 20 centimeter erbij. Pakte toch al 1 centimeter, maar daar is ook. kroept richting de 20 meters daar. Maar wat kan Femke Brouwer? Want ja, die wil wij graag richting die 15 meter. Hè? En hier komt Femke zet er beter in nou, hè? Dit is in alle gevallen een stuk verder. Ja, keurig. Geert nog redelijk vlug. Over in de stok en dan denk ik dat ze hem wel stil kan trekken. En Rutger Haanstra, daar ben ik wel benieuwd naar, want die krijgt toch heel makkelijk die 1840 sprong. Ja, langzaam begint Rutger weer in zijn vorm te komen. Een van de weinige Friesen die echt heel stylistisch springen en corrigeren kan. Ja. Verrassend dat er nummers 1 en 2 en 3 van de junioren uit Friesland komen. Ja, Voorlopig nog. Maar ook Femke Brouwer pakt weer wat. En Rutger Haanstra is natuurlijk wel een stylist. Hele mooie stijl, heel constant. Doet wat ze moet doen. Uitstekend.
En nog altijd het houder van het Fries juniorenrecord. Begon dus zo net rustig aan met 18 meter Oeh. 40. En rondje mijn stok. Dit Ja, is ja. wat we bedoelen, hè? Ja, Dit ja. is wat we bedoelen. Oh, Joris. Want dit is verder. Met correctie, want dat ken hij toch, hè? Ja, dat is wat ik precies wat ik wou zeggen. Een van de weinige Friesen die dat Ja. ken, had natuurlijk een Hollandse mem. Ja. Mem komt van oorsprong uit het Hollandse kamp, dus we kennen net helemaal vrij uit bij de eerste rieken. Maar toch, Maar hij flikt het dan maar even. ja, mooi om te zien. En dat is een kwaliteit, hè? Want dit is net de eerste keer dat er dit hoor. Nee, zeker niet. Tevens Hopma bij de senioren. Mooie correctie. Ging zo net insprong misschien. En we zijn benieuwd wat dat opsmiet qua afstand. Door een misslag. Toen liep het Maar we kunnen constateren dat Rutger Haanstra een prima wedstrijd springt namens Friesland. Ik denk dat Femke en Rutger allebei wat centimeters pakken, dus ik ben wel benieuwd naar die afstand. Ja, Femke Brouwer noteert tredje 99, dus komt al in de buurt van die 14 meter. Pak er een meter bij voor Friesland. Ja. En Jacco de Groot, nou die hier een jongetje 70 en daar staat nou Tevens Hopma. Tevens Hopma die krijgt 8,85 en wat er ziet net waar rare misslagen in. Wat doet er nou? Tevens Hopma. Zit er nou beter in een stok? Zet er nou volle beter in, maar god uit de koers. Ai. Maar hij weet wel ongeveer weer een stok steken. Ja, en hij had hem nou ook een stuk beter als de vorige sprong. Gelukkig mij er nog 2 keer. Nou, Rutger Haanstra verbeterd zeggen gelukkig een beetje. Demi Groothedde bij de vrouwje, die gaat nou te wetter. Demi Groothedde noteerde 14,32. Staat daarmee voorlopig op het 4e plak in die damesgroep. Maar gaat nou dus te wetter. Rutger Haanstra. Die afstand, die had hem inderdaad verbeterd. 18,58 meter voor Rutger Haanstra. Dus die had toch weer 18 centimeter de biet pakt. Ja. En dat inclusief rondje om een stok. Nou wel wat namen van het Hollandse kamp natuurlijk. En Mark van der Horst. Maar in Santje Zoon 30 zit nog heel veel ruimte voor verbetering. Ja. En Erwin Termeragens met 18,30. Ja, die ken ik volle vierde ondertussen. Ja, soms werkt de favoriet er al eens heen, hè? En als je weet dat het kan, Ja, dat en is je weer. boksen het zin op, dat kan ik tussen eren zitten gaan. En dat dan die Hollandse jongens, of die Friesen, zal lekker springen, hè? Riemen door Krol, Baatsdek en jongetje. Ja. Dat kan ik blokkerend werken soms. En met name in de damesgroep mogen de Hollandse dames nog... Mark van der Horst. Ja, te vlak erin denk ik om er echt wat van te Je meiden. te hut, hè? Springt dan wel, hij springt er wel wat bij, hè? Door, denk ik. Maar Mat, te hut werkje. Maar komt daar nog niet helemaal op uit. Neemt ook nog niet heel veel risico's, maar hij is wel een wedstrijd aan het opbouwen. En dat is natuurlijk prima. Bij de senioren gaan we kijken naar Erwin Timmerarens. Nou, Erwin Timmerarens staat, Polstok ver in het water geplaatst. maakt het hem op voorzien. Tweede sprong. Noteerde 18,34 in de eerste sprong. Mark van der Horst komt nu toch over de 18 meter en 16 meter. De middelste batten zal Wisse Broekstra de stok zetten. Ja, en Sigrid ondertussen bij de dames had de stok al zetten, zit al in haar Of concentratie. Sigrid Bokma, dan gaan we naar gewoon Sigrid Bokma. Dat klopt. Maar het totale verschil is 1,26 meter. Want die begon natuurlijk de wedstrijd prima, maar 14,62. Zie het heel mooi in de stok. Het maximale er echt En ken daar nog wat bij. Nee, hier nou minder loop. Oeh, ja. En dan zal er misschien Bokma ook nog wel... 18,06 ondertussen voor Mark van der Horst. Springt er ook weer 70 centimeter bij voor de Hollanders. En daar zit Erwin Timmerarens nou in zijn concentratie. Zo gaat niet te water. Dat 2 sprongen te gaan. Die marge is ook te halen voor de Wisse Broekstra. Ja, de Hollanders staan intussen weer 1,94 meter voor. Even wat coaching. Maar deze man nog in actie. Erwin Timmerarens zit nou beter in de stok, maar gaat weer uit koers, hè? Komt toch weer wat te veel Nee, deze kant er springt er niks bij. Nee. En zal Nou, dan is de heer om wissen. verder nog niet. 16 meter 30 steen. Nou ja, we weten natuurlijk al dat hij minimaal 3 meter 40 kan. Ja. Daar gaan we verder met Bouke Wiel. Die dat natuurlijk wel Maar kan. Wis had ondertussen leert ik hoe er een wedstrijd af en toe opbouwen moet. En dat wordt beter. Kan erbij. Komt erbij. Ja, maar dat werkt in het verleden al niet goed. Een beetje bij beetje vooruit. En je weet op voorhand al de half jouw sprong, dus doe kerst ik opbouwen. Ja, daarom. Dus ik zou zeggen, meid zit er gebroek van. Dat komt er hoor. Nou,
Als die loopt maar goed is, die dribbelt eruit. Ja, dat is voldoende. Laat het zo zeggen. Oeh, die Maar gaat te net vlak. als een raket naar de andere kant. En dan moet hij te snel klimmen. Ja, eerst de vlak erin en dan gaat ze hard door. Maar lijkt er ietsjes verder te komen. En als je zo snel oergint, dan is het haast net te dwaan om snel te klimmen, want dan lees je al iets aan. Dus ik vraag me af, dat je een protte winst niet zit. Als er al winst niet zit. En hopelijk kan hij in die derde, vierde poging dat hij dan wel heeft van hey, zo moet ik het gewoon hebben. Voor Erwin Timmerarens, 17 meter 19. Ja, en dan nu de twee springers. Nou, Erwin Timmerarens, die verbetert hem net. Die komt nou tot een dikke centimeter sprong en die heel 1834 staan. Zo nou en dan, maar er toch even een paar spatjes van de lens aan, dus cameraman Corneille die stiert ja, toch wat zin en wie niet te filmen, dus als er een paar dripjes vallen, dan vangt zijn camera die hek. Maar we tellen uw zegeningen, voorlopig is het droeg. Ja, en wat kent deze dame in het giel? Tessa Kramer, Friesin om Utens. Verbeteren haar persoonlijk record dit hier al 2 keer. Of tenminste, dat evenaarde ze Santje 25, maar haar eerste sprong. Ja, Boetenbeeld stapte ze oer de batten. Wat doet ze nou? nou had ze Ja, een heel dit eind is over, maar had ze de volle stok beter. wel een stuk beter. Ja, En dan ik mijn speelsgemak oer de 15 meter neem ik gewoon. Ja, Want die het staks- balsje lag op 14,98. bij thuis was dit stok zag ook christelijk via. Ja, die had een traaie klemslagen en dan waait ze een heel eind voort. Ik denk dat zij de beste loop had van het hele damescircuit. Ja, denk ik. Nou, Bouke. Bouke de Jong. Bouke had hem echt beter. Ja, die gaat nou volle beter. Oeh, het beteert eruit. Ja, Zit er in de uitsprong even wat te vroeg in. Ja. Als hij nog even had gewacht, had hij nog verder. maar goed, de eerste sprong weer wie is sprong. Dus die pakt echt weer metertjes van Friesland. En pakt hier dus ook 2 meter. Wester springt er niks bij, maar 1690. Jongetje, ja. Dan nog tot 16, Ik- 19. Daar komt verder Tessa niet. Kramer die pakt meters voor. Voor het Hollandse kant. Maar, Dat doet zeer om dat te Bouke sezen. Jong doet dat dus wel. En Tessa Kramer ook zeker, want die pakt dus hier nu 3 meter 30 erbij. Ondertussen Hidde van Daan. Nurse. Tot 15-30. Ja. Die komt in de buurt van het balsje, hè. Dus dat is ik oer een jongetje meter. 15 meter 30 voor Tessa Kramer. Want nu komt hij toch in de buurt. En dan komen de grote kanonnen nou toch echt wel in de vorm waar we ze van verwachten hier. Verwachten eigenlijk. Bouke de Jong, 1877. Ja, Tessa Kramer maakt het dan toch weer, Jere. Dat is dan toch ook. Moest even schakelen, want die eerste sprong weer natuurlijk een dreun. Dat je oer de batten heen stappen, dat ken ik wat mij gemoed was. Maar corrigeert dat makkelijk, gang vlug oer en toch 15:30, de eerste van alle vrouwen. Die had het hele peloton op scherp zet. Het zal nog groter worden daarin. Alleen we krijgen Bouke de Jong noteert 18 meter 70. die dan dus nu nog komen. Pakt dus ik haast 3 meter. En nog iets meer Friesen dan Hollanders, hè? En Wisse Broekstra, ja, die bleef op die. 10 meter en 19 centimeter. Nou, 9 meter, 9 noteren we voor Hidde van Dam. Prima sprong, waarmee die Ja, haast een meter erbij. Ja, deelnemers Hidde van Dam, te zijn. Ik ben een beetje bang voor de tussenstand aan het worden. de regeren Nederland. En dan krijgen we nou nog Renier Overbeek. Ja, dan krijgt een jongetje in 94. Ja, dat is ook een jongen die in potentie die 21 meter shell te ken. Ja, dat Zet hij goed in de stok, Je hè? nou al wat uit koers. Je hebt al wat uit koers. En weer richting die 20 Ja, je meter. hebt hoe dat baltje. Hier, Hier, maar van maar de van de wal. wal. Oeh, helaas uit koers. Nee, Snel ook uit de richting. Dus Nee, die kan zal haar nog net niet verbeteren. verder gaan Dan de 1490. Maar kreeg hij Geert wel meer Nijrjochs. tijd om te klimmen, Hier ben ik omdat weer het beter van Marit. Betere loop insprong. het rechte Alleen stuk uiteindelijk wordt ze wat uit koers. niet daar blijkbaar te zijn. Reinier had al 1994. Ik denk niet dat er veel bij komt, Nee, jongens. dat denk ik ook niet. Daar ging ook iets uit. ik ben benijd naar de afstand van Reinier Overbeek. Maar die zal nooit een protte winst, Dus meidje. dan zal het verschil wat blijven inderdaad. 3,37 meter. Want Marit komt daar verder niet iets bij. Ja, Dan krijgt Terpstra bij de junioren nou natuurlijk. Krijgt die krijgen dikke nog. afstand, jongetje 22, maar dan behoorlijk uit koers. Dus ja, die kan nog volle meel te zien hier. Had hij rog terug gaat. En wat minder omzetten, Graham zat er zelf zei. Ja. Een goede afstand staan van 1922. Ja, 3 meter 37 is op dit stuit het verschil in vaardiel van Holland. Dat blijft daar dus zo. Maar we krijgen nou
Germ Terpstra en Sietse Bokma nog namens Friesland. Germ Terpstra, wat kent die? Zien tweede sprong. Had hem wel netjes, ja. Had hem heel mooi. Oh, maar nu komt er deze kant uit. Koers. Maar wat zit die weer heeg, makkelijk heeg in die stok, hè? Germ springt makkelijk op het heden, ja. Ah, ja, zonde. Hoor hem jocht en dan lijst door de 20. Ja. Ondertussen, Reinier had zich net verbeteren, dus die bloot op die nieuwtje fjouwer en 90 blote steen. Nou nog jocht, Germ. Als je meer dan 70 meter scheef gaat naar links of rechts, gerekend vanuit het hart van jouw slag. Ja, hij houdt ik gewoon Germ Terpstra. Toch, ik word les van de wien nog. Ja, hij zei, ik had de stok van de wien hellen, dus ik ging hem net op de wien zetten. De eerste sprong won en toen ging er in de wien op. En nu zet er hem rocht en dan wordt er toch bakt door de wien, ja. Ja, daar maak je toch met Bradje en de Ja, daar, omstandigheden. ja. Maar die had nog 2 sprongen te goeden. En wat kennen u Sietse Bokma? Dus twakkampleper. Iets aan gedaan worden. Die gun ik van harte naar PR. Zeker weten. Dan heb ik genoeg gedaan. En daarvan maakt er oer de 21 meter tredje. Zijn enige 21 meter sprong. Leapt Vliene hier in de twakkamp in het Heidenschip. Maar we kunnen het gebruiken. Want na 1 ronde, die Friese meisjes, die staan dus, die hadden al de winst gepakt. Ja, kan ik lekker springen nou, hè, want 13, de Hollandse jongens. De junioren, Friese... hij had voor het team zijn plicht al in. De dames ook. Maar 20 meter 10. Maar Maar hij had nog 3 mogelijkheden om daar nog wat bij te leppen. en daarmee komt het totale verschil op 3,37 meter in het voordeel van Holland. Want nu daar nog 3 meter 37 vastsprong voor Holland naar de tweede ronde. En we hebben nog wat ijzers in het vuur. Hier komt de eerste Zit ze ook maar. Kan hij nog verder dan die 20 meter 10? Hij had hem wonnen, maar hij miste de insprong een beetje. Ik leerde wat naar beneden. Ja, en gaat daarna naar rechts. Nee, let hem erin. Dat betekent dat we naar 12 van de fjouwer sprongen uit de tweede ronde. We gaan zien, jongen. Een verschil had van 3 meter 37 in het voordeel van Holland. Wat bijplussen, denk ik. Ja, ik ook, maar Halverwege de wedstrijd. ik wou het niet zeggen. Ja. Alle lepers die we hier nog in actie zoeken, gaan nog 2 sprongen. Jolien de Baas heeft nog niet gedaan wat... En dan zal het er om spannen straks, Bart. Ja, dat zeker. Ja. We gaan even naar de juniorenshow. Die gaan in de tweede ronde met 4 van de 8 man die zich verbeteren en hebben zijn eerste sprong. Ja. Dus dat we die lijn wat terugzetten kunnen, dan komen we nog wel een paar mooie afstanden krijgen in de rest van de wedstrijd. Er wordt hier een 14.02 gegeven voor Harmen in de Aris, maar dat zal, denk ik, de sprong van een scherm zijn geweest. En toch, de juniorengroep valt me net aan, hè, want die staan eerste en tweede. Riemer door Krol en Germ Terpstra. Twee voor Friese Bokma. Maar daar is Hidde van Dam heen kroept en die had nog wel wat reserves. denk Ja, ik. die hier nog wel wat doen, ja. En datzelfde geldt natuurlijk ook van Mark van der Horst. Jorine van der Waas. Al 2 keer weer. Als deze hoort alleen maar rood again, dan maakt het zo meters. Sprong, elke sprong. Ja, dit gaat een stuk beter. Maar misschien weer terug in de wedstrijd. Kan. De middelste batten. Harmen in de Aris. Harmen Timmerarens. Verbetert zich net. 16-0 draaien. Komt niks bij. Bloedsteen. Maar Jorine heeft in ieder geval Maar Jorine Baas bij de vrouwje die Ja, knabbelt weer stond nog op die hatelijke drempel. wat centimeters erbij. En nu komt er een duidelijk betere afstand voor in de plaats. Ik denk een metertje of 13. Helemaal in top gewonnen met Memphis die ingezeld. En een keer is opgewonnen dat het kansen losse. Dus dan krijgen we En dan inderdaad. Ja, daar staat Riemer Durk krolkleer met de handdoek om de pols aan te droegen voor zijn treddersprong. Ja, zijn wedstrijd die is al meer dan slagen met dat nieuwe persoonlijke record van 44. Maar op de batten achter hem bij de senioren, daar staat kleer Lucas van Eyck. Ja, en die had nog maar 18 tolven noteerd. 18 tolven, En ja. Die kan direct nog wel eens een paar metertjes bij slingeren. Starig gewoon groeien we naar de climax van de wedstrijd. Ja, dit is Lucas. Ja, Had hem nou beter, hè, Die Lucas pakt van nou, Eyck. meters, hè? Die pakt echt meters. Ja. Hoe een Die jongetje gaat ook nog een meter. jongetje meter, ja. En ook bij hem toch wel de opluchting. Maar ja, de Hollanders trekken de wedstrijd weer naar zich toe. Ja hoor.
Nog geen afstand hier voor Jorine Baas. En dat klopt ook, het piketpaaltje staat daar nog in het zandbed. Ja, we zitten even te wachten op de afstanden van Jorine Baas en van Harmen Timmerarens en ik van Lucas van Eyck. Omdat we nog even bezig zijn met het opmeten. En, Ken wijzen dat er even een digitaal storingje tussen fietst. En Hanneke Westert zal even moeten wachten. Want de stokjes blijven staan in het zandbed als teken dat ze nog net noteerd Voor binnen. Jorine Baas hebben we een afstand Oh. 13 meter 51. Tredje 51 noteren we voor Jorine Baas. En dat, Nou ja, dat is dus ik winst. denk er wat laconiek over, maar het lucht toch wel een beetje op dat de wedstrijd weer de goede kant op lijkt te kantelen. Ja. Voor de maaischreeuwers ziet ze Bokmakamp nog tot 15 meter 5. Maar goed, dat doet er natuurlijk net aan. Paaltje daar nog staat. Oh nee, boeten de sector zelfs. Wel buiten de sector. En Harmen Timmerarens die voel ik naast de sector, dus die blijft op die 16.03 staan. Dan maaien de pijltjes eruit en dat is het teken voor de leopard die het kleerstenen dat zij haar tarriede kennen op haar derde sprong. Ja, Riemen Durk Krol. Ik denk dat Riemen Durk eerst komt inderdaad. Die kan natuurlijk heerlijk springen. Nee, die De paaltjes fantastische worden jongetje getrokken. 44. En nu wordt inderdaad ook de afstand van Lucas nog opgemeten. Want die wil natuurlijk ook graag weten wat hij Ken daar nou wat bij? Het was heel verschillende insprongen. De eerste weer heel mooi, het tweede weer heel heeg. Had hem nou weer beter. Zit er weer? Oh, dikke misgreep. Ja, let hem er dan maar uit gaan. Nee. Komt op 19 meter 50. Nou, Lucas van Eyck toch jongetje 50 noteert niet correct. Ja, en nu begint En dat betekent dat het verschil weer Hier oprint. komt Hanneke Wester doen. 4 meter 8. Zet er nou beter in. Zet er nou beter in. Westert. Nee. En gaat hij Je dus het ook, te wetter. tot die onder. En had dus nog maar één sprong om die 14-42 van haar uit de eerste ronde te verbeteren. Ja, en dan is het verschil intussen alweer oprand naar ruim 6 meter. Wil ze niet eens correct. Friesland nog voorstier. Ja, een jontje een hele meter voor Lucas van Eyck. Freek Kramer bij de topklassers. De meters en meer bij gaan vliegen. Maar goed, Freek Kramer. Nee, Nee, had hem nou net. viel het al. Zit er net in. Bloedsteen op jongetje 84. Riemen Durk Krol komt nog tot 1481. En gaan we naar de volgende 3. Nou ja, goed, meestal hebben we de beste sprong in de trein in de eerste ronde. Maar een aantal Friesen zijn natuurlijk heel goed begonnen. Hè? Kan ook goed onder Ja. En dan is het moeilijk om daarna nog meer winst te hebben. Eigenlijk een beetje hetzelfde als de Hollanders in de eerste ronde gingen. Zei ze maar, dan later springen wij dat gat dicht. Ja, nou is het andersom een beetje het geval. voor het eerst in deze wedstrijd op een kleine voorsprong staat. 18 centimeter als ik het goed zie hier vandaan. Maar toch, Guus Hoogland, 1836 had hij al gesprongen. En dat zou eventueel nog iets meer kunnen worden. Voor Freek Kramer noteren we voor de statistiek 12 meter 64. En hij wordt gevolgd door Jaco de Groot. Jaco Nou, treien Hollandse troeven stenen haar tatterieden op haar derde sprong. De concurrentie hier Fabienne Overbeek over die 20 bij de vrouwen niet correct 14 meter 98. Daarmee staat ze gewoon op tweede plek achter Tessa Kramer. Dus die Hollandse vrouwen doen het prima. Ja, Op de middelste batter Guus Hoogland noteerde niet correct 1836. En op de vierde batter Jaco de Groot. Maar ik denk dat we eerst Guus Hoogland hier in actie zijn zullen bij de junioren. Ik een jongen mijn per jaar over de 20 meter. ja, had hem nou ook beter, hè? Maar red dit Nee. net op. Die blijft even staan op die 18 meter 36. Dan denk ik dat Fabienne Overbeek Hassavier is bij de vrouwen. Jaco die gaat zich nog... Ken die nog wat erbij sprokkelen? Zit er weer Ja, aardig nou, in, zet hè? nou Zit er volle weer beter goed in de stok. Bij de sprong worden.
Sures. Ja, ik hoor de 15 meter. Ik zei het al, ze is in vorm. Ja, de vrouwen van Holland die hebben voortreffelijk voorlopig. En dat doet ze. En die zetten Friesland aan het werk. Spanning toch die 15 meter gepakt. Nou, wordt dat de kopman van de Hollanders normaal gesproken, Jaco de Groot. Jaco, moet ik zeggen. Ken die nou die 20 meter al een tikje? Ja, hier bouwt hem wel mooi op. Nieuwtje heel, nieuwtje zondag. En dan Jacob. Ja. Kan hij hier op zijn Nee. Ik vind toch zijn insprong net heel mooi rennen, Joert. Nee, hè? Nee, net zat ik hem ken. Nee. Verkeerd natuurlijk, maar geen verbetering van zijn 19 meter. Nou, als er nou wat wil, Jaco, dan zal het matten in zijn vierde en laatste sprong. Dus hij houdt het nog even spannend. Samen dus 15 meter 30 voor Fabienne Overbeek. Dus die pakt ik weer 32 centimeter. Met 3 Friese deelnemers. Dat is exact like 4 als Tessa Kramer. Ja. En ik denk, ik zie ook al de bondscoaches. Dus hebben daar al bij de vrouwen 1 en 2, 15-30. wat geactiveerd worden. Dus het is nu het verschil is 6 meter 26. Dus En wat komt er uit bij Tevens Hopma? Want die Ik heb ook gehoord dat als Friesland wel de winst. Tevens Hopma die zal nog wel eens even rond denken om die eerste sprong. Want Ja, dat zeker weten. Had hem dat maar net tussen de heren hingen blijft. Gebeuren. En misschien werkt dat nooit. Ja, en Rutger Haanstra die noteert natuurlijk 2 keurige 18 meter sprongen. Maar ik die moest mijn capriool door de kant hellen. Dus die wil echt wel eens een keer een gewone sprong. Hè? Ja, maar het is wel lekker voor Rutger dat dingen dit hij graag doet. Waar werk je? Ja. Is het een skofje kwijt west. Dus wel een jongen van ik denk, ja, dat ken ik zomaar weer omslaan en daar weer weg, steeds maar, dat gevoel. Ja. Nog een meter bij Femke Brouwer. Nou, we krijgen eerst op de middelste batten Zo weer op die 3 Rutger Haanstra. En wat is 3 meter? Maar goed, ook bij de dames. Door de sport Rutger van- Haanstra noteerde al 1840 en 1858. Ja, Maar die wat is had erbij? een solide nieuwtje meter in de vingers. Ja, dat zeker. Meter 58. En als het mij zit, ik ken er de 20 ik wel helje. Goed, we gaan eerst kijken naar Rutger Haanstra. Die steeds iets verder gaat. Van 1840 Maar naar bouwt het mooi op voorlopig. 1858. Zo net een rondje om de start deed. En Nee, dat is juist. Hij viel er direct al. corrigeren, maar het voort corrigeren. Ja. Dat doe ik eigenlijk bij de start, bij de insprong. Let het ook aankomen op een laatste sprong. Nou, Femke Brouwer, bij de vrouwen. naar die mooie 13 meter 99. En, Ja, ik denk dat Femke Brouwer nog wel eerst komt. Opgepakt. En als ze dan nu inderdaad het hoger beet pakt, nou dan gaat ze ook voorbij de 14 Nee, Tevens op maar. Is hier Tevens op bij de Nou, senioren. krijgt ze inspringen als de eerste sprong. Oeh, zit er een wedstrijd om, hè? Ja. Even had ik het gevoel van, daar komt hij, het gaat hem worden. Maar En hier is Femke al op de voorgrond. hier kijken we naar Oh, meester stak. die inderdaad Je doet even zeer, denk ik, want springt met gezicht in de stak, hoor. alsof hij niet heel lekker erin kwam. Ai. De handen heel ver uit elkaar heen bij de insprong. Ja, het komt er nou op aan. De laatste loodjes. En als Friesland nog wat wil, dan moet het toch in die vierde ronde gebeuren, vrees ik. Ja, en de enige verbeteringen tot nu toe van de afstand ben van 3 Hollanders. En voor de rest had niemand zich nog verbeteren. Dus we rennen alleen maar verder achteruit. Wat we graag Ja, zouden willen zien. 6,58 meter is op dit stuit het verschil. Dan liggen de In het voordeel van Holland. Ja, absoluut. Kijk naar de volgende. Danny Groothedder, 1432. Is een goede basis. Maar woensdagavond sprong ze 2 meter verder. Mark van der Horst, 1806. Is best een aardige afstand. Maar woensdag sprong hij verder. En dat geldt ook voor Femke Brouwer noteert 3 meter 23. Nou, dat verbetert ze haar dus net mee. weliswaar onder andere omstandigheden. Rutger Haanstra voor de statistiek. Tol wat zien. Maar bleef staan op 1858. En Tevens Hopma die noteert een wiertsprong. De afdeling linkschoten. Dat betekent dat er 3 Hollanders kleerstenen Demi Groothedde, 1834 heeft hij achter zijn naam staan. Mark van der Horst. Hollands kampioen. Wel was. Mark van der Horst is regerend Meter 63. Hollands kampioen bij de junioren. En Erwin Timmerarens, En die dan is het ontnota nog maar 1834 noteerde, maar Ja, ik volle verder ken. Precies, en Mark van der Horst 1806. Dat zal de eerste wel wezen bij middelste scores. Ja, Ja, daar dat zijn lijkt nog wel jongens wat die opties. toch wel verder kennen, steeds maar. Ja.
Nou, Dan komt er gewoon. Ja, had hem Mark nou van der beter. Horst. Mark van der Horst, ja, zeker. Zeker. Hij zet een haan achter het baltje del. Ben benieuwd wat de TC dit ziet. Maar wel een dik jongetje metersprong. Nee. Net? Ja, hij zet de haan volgens mij achter het baltje del. Ja, en Nou, hij zet een stok voor het baltje dan. Dus, Maar ik ben niet PC. Het is mij ontgaan, moet ik zeggen. we zullen het zien. Ik weet niet net dat Ja, het baltje goed maar lijkt. dit is... Ja, goed. Ja, dan krijgen we Ja, de TC staat erbij, zei ze. Erwin Timmerhans. Hier kijken we naar Erwin Timmerhans. En Fabienne Overbeek. Nee, pardon, Demi natuurlijk. Demi Groothedde verbetert han net. Ja, het zet me dan een beetje heer, want de TC griep net in. Want Mark van Horst zet duidelijk zijn haan achter het baltje del. En hij werd midden voorbij het baltje. Dus dat kost natuurlijk gewoon kostbare centimeters. Wat de wensen over, want het is niet te vers. Nou, dat is zo'n kwalijke zaak wezen. Accommodatie. De stok moet altijd in het zandbed drukt worden achter het laatste punt wat in het zandbed komt. En als de haan achteruit valt, dan moet je daar dus meten. 18 meter 78. Zo hebben we toch 2 van de Nou hebben we hier jammer genoeg net de mogelijkheid om het in slow-mo te gooien, maar dat kan later wel uitmonteerd worden. Dus dat zullen we zeker controleren. Ja, een jongetje 42 krijgt er achter zijn naam. Hè. Dan is hij dus inderdaad correct het baltje net voorbij. Maar maakt hij wel een klapper qua winst. Het kost natuurlijk gewoon 40 centimeter. Dit is Ja. echt dit is een catastrofale fout van de technische commissie. Komt verder niet meer iets bij. Ik moet zeggen, ook Spietig. op papier was het tweede blok voor Holland een grotere zekerheid dan dat eerste blok. Ja, Maar ja. dan kun je toch zien hoe het raar kan lopen in een wedstrijd. En als eenmaal een ploeg een initiatief heeft, Erwin Timmerhans verbetert een wol het andere team met 1828. is het met alles mogelijk. En dus ook de topklasse senioren Zo is het ook. pakken weer winst. Maar soms kan het in een paar sprongen in één keer toch weer gelijk getrokken worden. En dan, zoals ik zei, dan kan die swoon er weer in komen. En dat motiveert je weer tot meer. Ondertussen wist op de middelste score staat de stok zetten. Nou, ik hoop dat die een beste klapper kan maken. Ziet dat nota nog net zeer, net heel overtuigend van zijn springen. Maar dan net direct op de ruimte voor verbetering, zou ik maar zeggen. Maar je hebt heel zijn vlug oren, hè? En hij Ja. moet het toch van het klimmen, hè? En Ja. dan moet de stok toch langzaam gaan. Deze is beter, maar nog steeds te hard. En nog steeds vierste vlug, ja. Echt stil. Deze stok. Nee. Kan daardoor nog niet die 19 meter sprong. Die klapper die we van hem soms verwacht je kennen, die is er nog net. Precies. Steeds net die power in de laatste stap. En Bouke de Jong bij de senioren. Bouke de Jong steert kleer bij de senioren. Door 18 meter. Noteerde zijn tweede sprong 18 meter 70. Nog wel 2 meter. Maar ja, zijn PR leidt haast 2 meter verder. Helemaal lekker die stok zit. Gang niet is correct. Eigenlijk wordt hij aan de betierde kant uit de polstok. Aan de andere kant hebben we ook niet. Maar had hem wel op goede plek staan, hoop ik. Dus lekker springen. Kijken of er wat bij Nee, kan. had hem noten 4. Of de meesten. En dat lukt Hij weer. krijgt hem net op derde punt. Dus Bouke de Jong De stok. En Blield staan op 1870. ondanks De Wester springt er wel wat bij, maar een centimeter 30 of 20. die veel verder zijn, want wat die Nou, centimeter 20. die 20, Dan gaat hij toch steeds een lietsbietje vooruit. Nog. Maar ja, goed. Sigrid Bokma zit ondertussen klaar bij de vrouwen. Ja. Had al 1462 staan. bij de dames. Je ziet dat Ja, en toch vallen met de afstand bij de dames dan een beetje in. En nou had ze hem beter, nou had ze hem beter. En Nee, Maat corrigeren, gaat uit koers en verbetert haar deze keer net. over de dode punten krijgen. Nee, Het blijft staan op die 1462. dan moet het in die groep misschien de aanslag komen van Marit van der Wal. zo mooi dat we begonnen. Zo bleef het langzaam toch een beetje deed. Ja. En komt ziet het inderdaad uit op die 13 meter 97. Maar daar hebben we verder niets meer aan. Reinier Overbeek. Klassement, leider
Noteerde 1994 en 1989. Maar eerst zoeken we naar Hidde van Dam. Want ja, die noteren is correct bij de junioren. 19 met een 19. Ja, en daar zit ik dan wel ruimte in. En die kan vol verder, hè? 19 meter en 19 centimeter. Want heel verrassend staat de juniorengroep voor op de Hollanders. Heel voorzichtig loopgebied dit. Nee. Inderdaad, en dan hellen ze het net. Nee. Dat is eigenlijk toch wel zinnen verwachtingen niet. Maar de junioren die staan voorlopig toch op 1,44 meest in de juniorengroep. Ja, Maar in de totaalstand staat Friesland toch roem achter, hè? Zo'n hele meter. Nog net even verder. Reinier Overbeek. Springt een hele beste wedstrijd natuurlijk. Wordt nou de Nee. 4 koers. Kijkt bijna recht in zijn ogen. En dat is een slecht Springt haast het publiek in. wel eens een buiten de sector Houdt hem droeg. kunnen zijn. Ja, dus dit Arne Galema nog even importeren met Theo Sokma. Arne Galema nog steeds de eerste Fries. Met 20 tredjen. Dat het verschil miniem is, dan kan hij meer... Ja, hij nog steeds de eerste van hele media nog, hè? Ja. Verrassenderwijs. En dan nummer 2 komt ook uit Friesland, want dat is Sietse Bokma, 2010. Maar ja, 2 junioren is net genoeg om dat verschil daar goed te maken. Nee, en hier komt Tessa Kramer weer bij de vrouw. hè. Tessa Kramer, Dat sprong correct heel makkelijk die 15 meter 30. bij de Vrouwje. Inderdaad, buiten de Ja, de eindig. Cornaaien. De Vrouwje. Verbetering van zijn 19 Steenkleer. 94. Docht een proton atletiek. Had een hele mooie technische loop. Ik denk dat zij de vlugste is van alle, hè? Haar grootste euvel is vaak hè, de eerste klap opvangen als ze in die stok komt. Maar als ze die eerste slag meisje kent, Saas nou. ja, ja. En dan, nee, dan is ze toch wat te vlug. Ja, en aardig uit koers. Als die eerste slag goed is, dan is ze vaak een wereld zijn voort. Ja. Nou ja, dan is het nou de beurt om Marit van der Wal. Ja, Ja, die had toch echt wat oors in de holle dan 14 meter 90 uur springen, lijkt het mee. ja, dat weer haar eerste sprongje. Dus, Ja. Nou, en Gerrit Terpstra ondertussen, nou, die liet een dijk van de wedstrijd zien qua stijl. En Sietse Bokma had ook al aardig gepresteerd, dus Bij de vrouwen, normaal gesproken, ja, Germ Terpstra. De man in vorm. Hij leeft net van niks in het Frieske leiderstenu. ja, ik denk dat Sietse eerst komt, Sietse Bokma. Die had de stok al helemaal zetten. en kan dit seizoen En Sietse ook Bokma staat klaar op de vierste. Ja, een van die beiden. meter gesprongen. Wedstrijden opname bij Mark van der Wal. Is bezig. Nou, Sietse met 2010 natuurlijk een goede jippening. Maar we hopen wel dat hij nog een beetje trop bouwen kan. Dat is een beetje gezegd, dus het zal ook zo zijn. Ik wilde misschien zelf nog niet helemaal aan toe. Maar dan zou dat betekenen dat dit haar laatste tweekamp zal zijn. Nou, dan wil je natuurlijk nog wel even een indruk. Nee, Germ Ze komt zit toch op eerst. zide, dus Germ Terpstra. Prachtige 1922. Zo Ja, zie je dat 2 keer. gaat nu wat, Nou, gaat het de hut door. Dan krijg ik wat de hut. Ja, je kent er net zien rotten. Schande. Nou weer een stuk roeger, mag ik zeggen. Dus juist ook aan die stok, die schommelt er niet door. En daar komt Sietse al aan. Sietse Bokma. In Sien treden sprong. Sietse Bokma. Ja, nee, komt er net lekker in. Een hele rare voorroer snoekdoeker bijna in de stok. Ja, het blijft een hele technische sport, hè. En dat die eerste slag al net klopt. Nee, dan wordt... Eigenlijk is dan vooral gebeurd. Ja, dat wordt net. Ja, de kerst als aan het geluk had dat die stok dan toch hing in bloot. En Die er al stonden. Ze hebben toch als Nederlands kampioen aan. mij een Nederlands record. Maar de win in de rug. Ja. De eerste 21 meter ooit. Klopt. Jaarsveld. Ja. Mooskofling. Ja, helemaal brik in de stok. En de wind pakte hem in de kant. Per slag gewoon die stok rochter. Dus soms moest ik een beetje geluk aan het leven. Nederlands kampioen, maar de eerste 21 meter ooit. 21-01.
Nou, Marit van der Wal dwaande mij een grote afscheidstournee. Zij had aankondigen dat dit haar laatste seizoen wordt. Ze is nog maar 24. Ze wordt als niet juli 24. Alle records die er bestaan op het meet van de vrouw, je bent bij haar in handen. Zij is de enige vrouw ooit over de 8 meter nieuwtje. En had ik jou dan verteld dat zij na een wintersportongemak een nieuwe cruisebaan kregen had en toch daarna Safi sprong had, dan is dit echt wel een liets medisch wonderke. Ja, maar ik pleeg het erop de blessures natuurlijk. Scheenbeenvliesontsteking. Ja. Wat kent Marit van der Wal? Goeie loop. Nee. Staat er nou echt de 4 staan? Ja, dit kan ik net verklaren, maar loopt ze er wel echt heel goed uit. Nee, Marit liet het toch omkomen op de allerlaatste ronde. Ja, En dan had Friesland nog wel wat goed meid zien, hè? ja, Want in die laatste ronde lezen we gewoon zo'n hele meter achter. Ja, in de laatste ronde is alleen nog Wisse degene die zich verbeterd had van de Friesen. En 1, 2, 3, 4, 5, 6 zo'n Hollanders die zich toch verbeteren. Ja. Dus ja, daar rent de achterstand alleen maar op. Dan begang die natuurlijk ik min. Maar het is nu echt het uur u. Het is redelijk droog gebleven. De wind is in de rug. Ja, En nou hadden de Friesen eigenlijk al iets wonderlijks nodig om dit nog weer in te Ja, we hebben. moeten nou al een paar klappers hebben, want anders wordt het wel heel moeilijk. je moet soms net een windvlaagje mee. Niks is onmogelijk. Ik weet dat de verleden dier bij de laatste trijsprong van de Hollanders voor de boeg Friesland correct voorstier. En toen hien ze de twakamp in het Heidskip winnen kent. Maar een hier Overbeek en Orenkapstukken. Ja, En toen kwam ze 2 meter en 3 centimeter te kwad. hier Harmen Timmerarens had ik er net volle del zetten. Oeh, ja. Ja, oeh. Ja, toch net een foutloze sprong, maar hij pakte er wel wat bij. Ja, Als er hier 18 meter springt, dan had er de 2 meter bij. Buiten is binnen. Nu gaan we toch richting die 10 meter. En Harmen is ook opgelucht en terecht. Want eerlijk is eerlijk, één van de springers waarbij met samengeknepen billen van tevoren al zat was Harmen. Omdat hij dit helpt net voor Friesland. Nee, zeker net. Wat Harmen Timmerarens is lid. Hij stieg op 16 traaien, maar daar komt een mooie aan bij. Nou, Lucas van Eyck. Nee, Nieuwtje 50 genoteerd er is natuurlijk prima afstand. Maar daar komt niet bij. Lucas van Eyck zou moeten zijn. Ja, want hij kwam van de seniorenstand. Ik ben benieuwd naar die afstand van Harmen. 18 meter 17 is 18 meter zandje dus voor Harmen Timmerarens. Ja, en dan rent het verschil weer op. te laten zien dat we baas in eigen huis zijn hier in En nou hebben we straks als Nederlandse records. Ja, dit... fameuze schans. Waar het Nederlandse record gesprongen is. Ja, aan de andere kant, het verschil is natuurlijk al aardig groot. Dus laten we 9 meter 65. Het verschil in het voordeel van Holland. houden natuurlijk. En het is ook nog de Hollandse ronde, dus het kan nog meer worden. Jorine Baas bij de vrouwen. Oeh, nee. Mr. Stok. Die miste stok. Die bleef staan op die 1351. En dat is in het geweld van de vrouwensgroep de 8e afstand. Friese deelnemers, er kan niet zoveel misgaan. De dood op de gladiolen. We gaan ervoor. Lekker die stok op scherp en we gaan voor verre afstanden. Want Nou, is het verschil opgelopen. de laatste sprong voor Freek Kramer, voor Riemer Durkrol en ik voor Hanneke Westert. Ja, van Riemer Durkrol zal het een tour weer om nog wat bij te sprokelen, want die had al meer als zijn bijsdien. Hij is de 4e junior, Joert ontnota met die nieuwtje 44. Freek Kramer noteerde al nieuwtje 84. Nou ja, die maakt ik over de 20 meter haast om daar nog wat bij te heljen. En Hanneke Westert, ja, die staat op die 1442. Daar moet ik nog wel wat bij kennen. Ja, dat zou wel wat bekennen. Ja. Maar ik denk dat Riemer Durkrol, de junior, als eerste van deze trui in actie komt. Ja. Maar Njontje 44, daar zit natuurlijk net zo heel veel speling meer in. Voor Nee, Riemer. Die die, had al een mooi dik per jaar sprong. Die verzin het niks dan lof, die had meer als zijn bijsdien. En alles wat er hier nog bij komt, dat is pure bonus. Riemer Durkrol. Vierde sprong. Nee. Wolwer heeg in de stok, maar een eind uit koers. Nee, hij is meer als goed aanwezig geweest voor Team Friesland. Met Nieuwtje 44, een nij PR. En de 4e junior ontnota. Freek Kramer. Kan natuurlijk ook veel meer. Senioren. Ja.
Freya Kramer staat klaar. Ja, 85 gaat die staan, dus Ja. dat is ik een toer om Ja, daar dat een is, beetje te dat springen. is al een dikker voor Freek. Alleen ja, ik zou er nog wel heel meter bij gaan willen. En dat kan Freek ik zeker wel. Je ziet nog ruimte zat in een stok. Oeh, nee. Ai. Nee. Gaat het niet redden, gaat hij dus vragen? Ja, is wel heel Weer een kandidaat minder voor winst. En dus rust nou de druk op de schouders van Hanneke Westert. Vliene hier nog actief bij de Famkes. Nou voor het eerst bij de vrouwen. Maar ja, daar had ze aardig meer concurrentie. Ja, het is altijd moeilijk zo'n hoegang hier. En in één keer stiert er tussen die grote vrouwen. Ja, dat moet toch even wennen. Door met de wedstrijd. Hanneke Westert. Ja, en die vierde sprong van verleden dier, dat ze toch wel geregeld hege secties en zelfs over de zandjes sprong. Die hebben we dit seizoen nog net jongen. Nee, maar ja, ik, Famkes weer grut en weer vrouwen. Ja, zeker. En dat ben ik kilo's die we mij omheen matten. En explosiviteit was soms wat inlevers. Dus daar zal 6 even om wennen matten. En ik zie haar echt nog wel een hele goede tak om stukken moedje. Ja, het is een van de grootste talenten. Ja, Alleenig, Marit van der Wal sprong ooit verder. Zo komt simpel zo is het ook wel. ze had hem wel mooi. Oeh, dit is al beter al in een Nee. sigaret uit koers. Oei. Hanneke Westert, die gaat hier Nee. veel uit de richting naar het Dus blijft die 1442 steen als haar beste afstand. 42. Ja, dat is redelijk, maar net super. Nee. Dus daar komt verder niet meer iets bij. Nee. Nee, en er zult nou toch een aantal wel echt super moeten worden. Want anders dan wordt het een hele zware dobber. Zou net bijna onmogelijke opgave tot nota. Poeh. Lid van de afdeling linkschoten. Laatstejaars junior. Ja, Guus Hoogland. En 18 meter 36 achter zijn naam. Kan er nog wel bij. Nee, die gaat nooit de hut hoor. Die doekt erin. 36, daar doet hij het mee. Bloedsteen op 1836. Dus in dit geval ook geen verbetering van Holland. Dan tint het aardig uit qua kandidaten. Bovenop wil doen. Ja, dat klopt. Dan niet om de tweekamp-overwinning binnen te halen, maar gewoon om het publiek te laten. En hebben we op de eerste batten een jonge man staan. Prima. Een veteraan. Ik denk dat er 39 is. Ja, ik denk 38. Of 38. Hij zit Jaco de Groot. Ja, die had Jontje 70 staan. rustig door. Ja. Noteren ondertussen. Die had je recht het kansrecord van 22, 21. Ja, Dus precies. En krijgen op Nou Wat is er die nog op net, heupen had. nou is er nog net in de vorm met de toen hier natuurlijk. Maar je komt er al aan. Stabiele loop. Ja, nou had er hem al beter. Maar dan zit die stok te 4. bijzonder feestje dan. Jontje Santer, daar zal Jaco toch net tevreden mee worden. Valt misschien een klein beetje tegen, maar goed. In de tweekamp is het een beetje plussen en minnen. Maar ja, nou is de vraag, waar profiteert hij van? Dat strepen we tegen elkaar weg. En als we straks winnen, dan is de feestvreugde van iedereen. En die wordt eerlijk gezien. Nou, ik hoop de jongens in de volgende ronde. En Tevens Hopma en Germ Terpstra. Fabienne Overbeek van de Hollandse vrouwen zit nou onder lat. Krijg 15-30 zit aan mij gedeeld eerste samen met Tessa. Als je het krijgt wel keurig netjes in de stok. Fabienne Overbeek. Ja, noteerde al 1530. Ex-Eco op de eerste plek met Tessa Kramer. Krijg Justus te snel hoor. Nou, een goede loop voor de dames. Mooie insprong. Nee, die wint er niks mee, denk ik. Nee. Maar ja, had natuurlijk al een prima afstand. Delzet met die 1530. Ja, dat klopt. En dan staat Rutger Haastra ondertussen weer klaar. Na 18:58 en toch wat dreiging in de vorige sprongen. Sint-Trelle sprong wie net, de technisch net de mooiste, maar Nu gaan doen. het moet eigenlijk nou wel gebeuren. Die er dan een dikke meter, 2 meter bij pakken. Nou, het kan. Tegenstander kan die 20 meter springen. Dat is nog even zoekende, maar het is mogelijk. En ook voor Rutger Haanstra. Dan kunnen we in één keer Rutger Haanstra. een hele klap kunnen we maken. 1858 is al nota zijn eerste. Femke Brouwer die met 13,99. Ken daar nog wat bij? Dus de loop is beter. Dus dat zou dan mooi zijn. Nee. Oeh, en ook dit het de hut hoor. Ja. Gaat hem niet, Nee.
die sprong die verder zal zijn dan die 18 meter 58. Hij tot nu toe teleurstellende laatste ronde. Nog maar één verbetering van zijn afstand. En dat is de junior Harmen Timmeraerts. Lid dat nog toevallig nog wel een Hollander was. Dus het gat is wederom al in de grote weer. Daar komt Tevens Hopma. Nou, één keer Tevens Hopma. Die... Nee, maar ik direct al corrigeren. Oh, en wat zal die nog eens waarom denken om die eerste sprong? Ja, dat hij er zeker zo weten. machtig mooi in ziet. En 2 dikke misslagen. Oh, we hebben hier dat op uitkomst. Trainingsmaatje van Arne natuurlijk. Dus die zal haar jong samen wel wat misslagen te bespreken, denk ik. Seconde. Dat kan je ook volgen. Ja, dat zou ik misschien jouw positie ook gedaan hebben. Ja. En vergeet niet dat ook het publiek dat dan kan smullen, hè? Daarom, dat is ook hartstikke leuk. En als je inderdaad wat van tevoren kijkt, nou, dan had je dit al een beetje ingeschat. Femke Brouwer bij de Fralje. Nee, dan is er de spanning, is er misschien toch nog iets mogelijk. En nou, daar ga je natuurlijk altijd voor. En daar moet je ook voor gaan. Want anders dan ben je natuurlijk... Daar komt ze, Femke Brouwer. Ja. bezig. Ja, verbeteren haar niet correct. Of tenminste niet de tweede ronde, dan trek je 90. Ja, maar toch van kan de vrouw wel meer inzet, zei ze, maar mijn PR van 1584. Dus dat Ja, die ken die potentie. Ik die 15 meter hel dat zou mooi zijn. Dat ziet er nou een meter bij zo springen. Dus die mogen dan altijd komen. Van welke kant ze dan ook maar zijn, dat hebben we altijd nooit erg gevonden. Een hele lange, sterke dame. Maar mist af en toe een beetje de explosiviteit in het klimmen. Naar Femke Brouwer. Want het verschil in het voordeel van Holland is 9,65 meter. Ken je nou wat aan? Femke Brouwer. Ja, deze loopt dit is goed. al beter. Dit is al beter. Ja, zeker. Pak nog wat winst, hè? Mooi gedaan, Femke. Harde heup inleven. Komt er weer wat bij. Dan kunnen we zo het verschil hopelijk nog onder de 9 meter. Maar de tijd werkt, verstaan gewoon, zien Friesland. Ja. Want er zijn net zo volle deelnemers Nee. meer. En ondertussen zit Mark van der Horst zich te concentreren. Bouwt de wedstrijd al machtig op. Eindige correct met een 42. En daar zit nog steeds wel meer in hier. En toch moet je hem niet uitvlakken. Daar kan eventueel nog wat bij. Nee, Maar dan moet hij dit wel gaat eens te scheef. dat lukt hem hier dus niet 19 meter Nee. 42. Dat blijft Maar goed, had natuurlijk met zijn 42 een uitstekende bijdrage in deze juniorengroep. Had misschien mazzel dat het net zo is met opmeten, maar dat handje achteruit, Ja. dat zien we nog eens waarom zien. Net misschien. een beetje begint te lopen bij Erwin. Hij heeft maar 1 goede sprong nodig, hè? En dan tinnet het aardig uit, want we hebben bij de vrouwen nog 2 troeven, Sigrid Bokma en Marit van der Wal. Bij de junioren hebben we nog Wisse Broekstra en Germ Terpstra. Veel foto's van En bij de senioren hebben we nog Bouke de Jong en Sietse Bokma. Erwin Timmeraar. Nee, mist. Nou, hij corrigeert het toch nog knap, maar Toch nog wel tot die 19 meter. Ook al was het pakt hij mij wel wat. Maar de insprong weer net heel best. Nee, maar dan toch knap afgemaakt. Ja, en nu mag ja, net zien topsprong van het seizoen, maar voor een twakkamp is er dan toch nog een jongetje meter uit wist te slingeren. En toch als we dan kijken, Met San Insprong. met de tweekant bezig, dat we daar toch inderdaad zien dat... 14 en 34 voor Femke Brouwer. Dat is toch weer een aardige verbetering. Maar die 20 meter 13... Femke Brouwer verbetert dat toch weer. 34 centimeter erbij, maar ja, we maar meters zijn, hè? Met wat meters zei je. 35. 1, 2, 3, 4, De Hollanders inderdaad naar... 6 Friese deelnemers 10 meter. hebben we nog. Ja, maar. En die maakt een jongen een hele meter goed En mee. Erwin Timmeraar het verbetert zich krijgt bij mijn hele meter. Een jongetje meter 24 wat er erbij springt. Dan kan daar ook zo een 20 34 zelfs. En pakken we ook zo weer even 3 meter erbij. Ja, het verschil is 9 meter 87. Zeg maar krap moet 10 meter. Ja, dat is net met 6 deelnemers. net meer in te huilen. De ene grootheden. Zit nou echt beter in de stok, maar moet te bord corrigeren denk ik. recht te houden. Jammer, 14:32. Dat blijft haar beste sprong. Ja, die is Nou, dan de schier onmogelijke taak voor Wisse. nog wel wat bijklussen. Maar ja, mijn zoontje met de 20 wilde zich sowieso nog onder een aantal meters erbij springen, leek het me. Vleend doet de hele tijd een beetje hoe. Zo de stok nou een beetje verder zetten en wat hoger inspringen. Dan hebben we kans dat er
wat stadiger hoor, goed. Dus ik zie hier wat een night, denk ik, dat hier is 8e junior. Ja, ja. Hè? Wil zij in Komt eraan. potentie natuurlijk top 3 is. Nou, misschien nou. En hier komt deze zoekstraat, maar Nee. Nee, zeer slechte insprong. Kapper helemaal voorbij. en blijft staan Nee. op 17 meter 20. Dus mijn droom. Dan vrezen wij met grote vrezen Ja, dan is het doek reeds gevallen, denk ik. dat de statistiek van de Aron Heren trotset wordt, namelijk de thuiswedstrijden worden heel dit won. Friesland wint in Friesland en Holland wint in Holland. Misschien op jacht richting die 20 meter 30. Maar hoe groot wordt het verschil? Meer van de dag. Dat is natuurlijk ook altijd leuk om te hebben. Bouke de Jong. En ben ook benieuwd naar Hidde vandaan. Ja, die doet ook nog wel mee met de wie zet de beste sprong. Precies. Ja. De eerste wedstrijd in Holland wist hij bijvoorbeeld te winnen met 20 meter 67. Dus Nou, daar komt Bouke de Jong voor zijn vierde en laatste sprong. Dat gaan we nooit doen. eigenlijk Nee, En die lang had net. echt de stok. Lang net. 4-4. Heeft ook de stok op scherp gezet. Ja, en Sietse Bokma had al 20 zien staan, dus Ja. die kan gewoon net een product meer winnen. Dus het is alles of niets. En, Je Sigrid Bokma gaan we dan nog bij vooral. dus weer inderdaad. Een 1462 en een PR van Santje meter. Ja, die zullen er nog wel 12 meter bij pakken kunnen. Bokma. Bij de dames had natuurlijk al die 1462. Sigrid Bokma, ja, die begon trouwens prima hè, met die Ja. 1462. Maar is daar eigenlijk net weer ontdekt aan. Maar zij weet ook dat we met de laatste Komt zo, hoor. Misschien nou, Sigrid Bokma. Sigrid Bokma, ken het dan nog, toch nog wat verder? Nou, Je hebt wel hut hoor je. wel even iets bij te springen. Met 1462 lijkt ze iets als het verder meer te is, komen. dan is het net volle meer. Nee, dat ben ik niet meters. Al zien we het lijntje natuurlijk niet goed liggen. En dan zien we bij de middelste batten junior Hidde van Dam. Ja, die springt wel een beste wedstrijd. Die had al een jongetje met een jongetje steen. Ja, als jongens in PR 2084 zou die ik nog wel de eerste dijafstand heen kennen. Dat ken. Want nog altijd is de eerste sprong van de hele dag de sprong van Arne Galema, maar die 20 trekt je in de Ja. eerste groep. Hidde van Dam. Hidde van Dam. Nee, dit gaat te Hidde hut. van Dam. Nee, een leuk eentje, laat ik het zo zeggen. Ja, hij is er tevreden mee. een redelijke sprong, maar net verder als die jongetje, denk ik. Ranier Overbeek bij de senioren. Ja, dat is echt zien eer tonight Ja, dat hij eens ja. een keer net de eerste is. Daar verwacht ik toch wel even wat van. Dus we kennen dus misschien wel opmeisje voor de spektakelsprong van de middag. Ik zou er net raar van opzien. Reinier Overbeek. Nog één keer, Reinier Overbeek. Ja, daar komt er die al, gaat daar er komt er al. Die gaat er 4 omheen. Oh, en ver in zijn laatste sprong. Dit is 21 meter denk ik. Een fenomeen. Hoe vaak doet hij het wel net in de laatste sprong? Nee, hij is geen 21. Maar wel een hele hege 20. Ja, met een dikke afstand, ja. Goh, wat had je dat toch kennen, Bart, hè? Ja, Ja. toen wist het zelf. Toen Ja. was een propte wedstrijd op de allerlaatste sprong Maar wel. deze jongen doet het zo vaak in de laatste sprong. Die had zo volle macht. Dat is geen tafel. Nee, dat is geen afval. Dat is super opbouw. Focus houden. Ja, En dat is knap, hè? Het is echt knap. 2074. 20 meter 74 voor Reinier Overbeek. Eerste senior. Ja, aanpakte dan dus Die maakt het zien, reputatie weer meer als wier. Dan komt het verschil voorbij de 10 meter. Dus ik denk En dat die beslist hier in zijn eentje eigenlijk wel definitief deze tweekamp. Want nu is het verschil 10 meter en 62 centimeter gewoon. 3,5 meter. Dus dat komt Ja, daar 22 meter. ja, het ziet ze bok maar 30 meter springen, maar dan hoeven we verder net mee te speculeren. Dus, is te doen. goh, Ja. knap je, beetje af voor Onvoorstelbaar. Reinier Overbeek. Nou, Tessa Kramer, maar jij nog een keer. En die kent nog meer soorten in de wonderen. ja. Want we rennen alweer richting het 10 meter verschil, begreep ik. Dus Ja, de roer al. Moest eventjes op gang komen. billenkoek nemen ze. Het verschil is al 10 meter 62. Tot wel de meeste Komt er nou wat bij? Ja, nou ik had ze hem, ga nou al had ze hem, heen, ja. nou had ze hem. Ja, nou er komt zo'n. Oh, ja.
een mooie 16. Super, echt heel knap, ja. Echt in haar vierde sprong. We gunnen het natuurlijk aan van harte, maar ja. De heren liever gewoon dat ze van Friesland die hier. Maar zij is een onweerst van Bolstokbond Holland. Ja, dat zeker. Nou, op de middelste borden dan nog. Germ Terpstra. Zit elke keer wel weer regent in de stok natuurlijk. Nou, let hem dan alleen nog voor de show al een mooie sprong maken. 97 is de afstand van Tessa Kramer. En daarmee... Nee, dit redt er net. Nee, Nou, wel 3 meter de lucht in, maar komt verder niet. schande. Had zijn best Ik dien. ben dat het dus echt niet meer gaat lukken. Jongetje 22 is natuurlijk een goede bijdrage als junior. Wils we nog melden kennen dat Tessa Kramer deze keer voor Holland 15 meter 90 noteert. Dus haast 16 meter. Ja, en dan is het wel helemaal definitief. Ja, dit is zeker beslikken. Halve meter 29. Wat kan Sietse Bokma zien? Laatste ronde sprong? Nee. Miste een sprong. Stok bloot toch aardig ging je, maar kan je net in mij komen zo. Maar toch denk ik net ontevreden met je, maar die 20 meter te zien is zijn allereerste sprong. Maar we doen het met elkaar. En in je eentje kun je natuurlijk nooit meer helemaal overbruggen. Maar we gaan nog één sprong te goede. En net van de minste, want die is van regerend Nederlands kampioene Marit van der Wal. Dat ze een Nederlands record zou springen. Dan sluiten we het dan nog allemaal een klapper. En laten we net vergeten, dit is haar laatste twakamp, hè? Ja. Dus alle attentie voor Marit van der Wal. Nederlands recordhoudster met 18 meter 19. Maar dat is ook alweer aardig wat Jernelien dat ze dat liepte. Ja. Het verschil is nu 11 meter 29. Zij is de enige die nog in actie komt. Ah, toch in het heidenschap zit ze weer ouderwets mooi in de stok. Burm draaide ze leuk mee. Dus, Ja, en ze het had is al wel een dit seizoen dat hier het wel ken, ja. al verscheidene keer een roemoede centimeter Ja. best. Dus de vorm die komt er wel. Maar ze zou zo graag een keer die lange stok een keer uitklimmen willen, zei ze. Ja, dat Ja, en snap als ze ik. dat doet, en ze gaat erop, Ja, waar komt dan? nou, dan in een jochend denk ik. Hè? Een Maar jongetje er een meter. bruggenboer geen, Ja. maar als één vrouw het kent, Ja, ze had nog wel net een lange top erop, dus je kent het net. Maar kijken, we zien nog zijdames wat van. de laatste sprong van de twakamp, Marit van der Wal. Ja, deze is... Nee, de win, de win. En wat Helaas. zit het er dichtbij? Dan moeten we eerlijk wezen en dan moeten we constateren dat Holland hier Joet superieur weer. Halve meter 29 is het verschil in het voordeel van Holland. De vierste sprong per categorie. De enige Friese groep die het winst helle had binnen de famkes, dat wie maar 30 centimeter. En alle orengroepen moesten haar meerdere herkennen in Holland. Ik denk dat we naar een toch mooie sportmiddag hebben gekeken met ook wel verre sprongen. En dan kunnen we dus aansluiten met nog even ter info dat Sietse Bokma aansluiten met 19 meter 16. Maar dat het verschil maken is vooral bij de seniorengroep, want die verleren met een verschil van 5 meter 99. De dames verliezen met 20 centimeter. De junioren verliezen met 20 centimeter. Ja. De jongens verliezen met een verschil van 4 meter 13. En de famkes van Friesland, die hadden Friese heren nog heen gehouden. Die winnen met een verschil van 30 centimeter. Ja, daar gaat Tessa Kramer te wetter met een Fries vlagje in de hand. Dat dan wel weer. Daarmee, Bart, hebben we een twakampioen, ja, waar het gemiddelde misschien toch wat roemer uitvalt dan we toch hier. Ja, weet ik niet. Ik film dit al wel een beetje aankomen natuurlijk, maar ja. Op het begin van de tweede ronde dachten we even van hebben we dat bij mij. We gaan voorstellen. Maar het gaat weer toch wel heel groot. Hè. 8 meter is wel een heel groot gat. En dat iedereen zijn eigen niveau een beetje helpt. En de gemiddeld jongen watert ook wel redelijk in natuurlijk dan. Dan wordt het een hele zware dobber als Safir achterste is. Nou ja, dat blijkt ik zat te wijzen. Ja, dan moeten we dus toch constateren dat in de laatste halve uur zo'n keer de titel Twakamp naar Holland gaat.
Takamier komen de Hollanders weer in Friesland. Ja, dan maken we dan maar weer een beziekje Rivons te heljen. Nee, dat klopt. Maar daarmee komen we hier met de livestream ten einde. Bart Helmold, tegen dank voor die bijdrage hier aan deze twakamp. Onze eerstvolgende livestream zal wezen in Burgum 15 juli. Dan is daar het Koningslepen. Wij zullen straks hier vanzelfs nog nijpeteren opnemen. Die binnen alle keer waarom te vinden op onze website. En vanzelfs harkje naar de radio. Collega Helco Broersma die zal dadelijk ook mij en tal Friesen nee praten. Van nou, dank voor je aandacht en graag over 14 dagen bij het Koningslepen in Burgum. Ja,